wie kan vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Ik begin elke keer, elke nieuwe aflevering van Noorderwien live. En dat wil ik in hier met waan. Vanaf dit plak in ieder geval een heel zoen en mooi en creatief en muzikaal 2019 taanweenske. Je bent altijd welkom om lekker op radio, televisie of internet dit programma te volgen. Of natuurlijk naar de studio te komen elke vrijdag. Je bent er gewoon weg van 1 en 4 uur. Welkom, welkom, welkom. En mooie jaren 2019. Ik ga even naar de bar, want daar zit Evert, beste weenske jongen. Ja, hetzelfde. Evert is onze vaste supporters, maakt die wel neer? Ja. En je nog steeds weigert Bartje te doen? Ja. Hou er zo. Ja. Zeg maar gewoon zo horen. Ja. Goed zo. Has het mooi hard, nee hoor? Ja. Top. Lekker feestje vieren. Goed, mooi dat is het beste jongen. Regina, Ja, hoi. Hoi. Best weer maar de camera in ondergang. Ja. Doe haast me weer op bellen hè, van backstage vlogjes. Ja, ik denk nou hier, wie aan het eind van vorig jaar even achtergedrokt, vakanties en al die reizen, de weten wat erbij blijven. Ik vond het altijd wel leuk voor Instagram, voor YouTube en Facebook, om even een soort leuk filmpje te maken. Doe best weer de eerste vlogger dit hier. Ja, ik vind het helemaal te gek als me daar we van vrijgasten. Van de week kwam toevallig die van de Kries 2000 een zoontje voorbij. In de herinnering op Facebook, hè? En ik had natuurlijk een beetje live op mijn eigen Facebook Hakketrodi en ben ik nog steeds bij hem geweest. Maar ik vind dit gewoon heel leuk om te doen. En ik zal zien dat ik jullie weer een mooie sfeerimpressie maatje kind die stoe dan monteert. En dat we dikke vette views op al die sites gaan. Het jet erbij. Het jet erbij, Noorderwien live. Hoe weet je nog altijd? Hartstikke leuk, ik Ja? ben thuis. Maar mijn zoon Jordi en wie al je vriend van hem en vriendin. Die al je jong spul om me heen. Dus ik moest me wel een beetje inhouden. Maar ja, dat koek weer net. Dus. Nee, wie een mooi feestje. Goed zo. 2019, we gaan er straks nog wel even op praten. Leuk dat je er in ieder geval bij bent, want er is ongetwijfeld bij plan. Maar mooi dat je er weer bij bent bij Noorderwien. Goed, ik ren gewoon naar de studio heen. Cameraman Gert, hoe is het met jou? Goed hoor. Heb je goed oud en nieuw gehad? Jazeker, ze zitten er allemaal nog aan mijn vingers. Dus het is goed gekomen. Jorrit, doe ik eens de jong op vakantie? Ja, zeker. Is het nemen? Oostenrijk. Oh, doe eens voorzichtig. Ja. Ik zal erom denken. Goed. Stagiaire, alles goed? Ja, prima. Hartstikke mooi man. Goed, we zijn er weer helemaal los voor. Publiek, leuk dat je er binnen. Praten straks nog wel even mee, 2019. En ik vind dat we mee te kijken band beginnen. Moondays. Ja, dag Maria. Hallo. Hoi. Ooit in een andere band, gaan we de naam ook niet vernoemen? Nee. Hoe lang bestaan jullie in deze vorm? September vorig jaar. Ja. En al een plaatje uitgebracht? Nee, Waarom niet? daar zijn we mee bezig. Oké. Ja, studiowerk dus? Ja. Okay. Stel even de band voor. Ik ben Marja, Ja. bas, zang. Sebastiaan op gitaar. En Tom op drums en backing vocals. We gaan het hele verhaal doen. Welk nummer beginnen jullie mee? Masterpiece. Te gek dat jullie er zijn. Welkom in Noorderwien 2019 met Moondays! Your attention to make you look, 'cause I feel attention. Tell me now where you're from, as I mentioned. Look now at the fun we have. Celebrate the love we always share. See now, baby, that is why I care. A crazy fellow with a mind on its own. A big kid doesn't feel like it's grown. More important is the fun he has shown.
Can you see your masterpiece? Looking good, you're all I can see. Good guy, you're a masterpiece. Wait now, I want you to see, baby, what you're doing to me. And I try to get your attention, to make you look, yes I feel attention. Tell me now where you're from this dimension. Can you see your masterpiece? Looking good, you're all I can see. Can you see your masterpiece? Looking good, you're all I can see. You're a masterpiece. You're a masterpiece. You're a masterpiece. Ja, lekker, lekker. Wat een mooi begin voor deze nagelnij het Noorderwien Live Moonday. Straks meer hier vanuit de studio bij live muziek. Ik ken een man die een prachtig mooie cowboy hoed op. Albert Huizeling. Hoi. Hey Willem. Hoi, alles goed? Ja, prima jongen. Voor het mooie Ameland, hè? Ja, een mooi Ameland waar het hoop is aangespoeld. Ook bij jullie? Ja, bij ons ook. We hebben allemaal koelkasten, dat soort spullen allemaal. De hele strand is bezaaid en ja, het leeft enorm weer bij ons. Ja, ja. Want in de media komt vooral de eilanders Vlieland naar voren, Terschelling, maar ook Ameland precies hetzelfde verhaal dus. Ja, het is meer op de hond, zeg maar. Ja, op de punt van het eiland. En soms op halverwege ook wel een paar dingetjes, maar niet zoveel als op de Schelling. Dat ziet er dramatisch uit trouwens. Ik bedoel, het is allemaal wel leuk, die jutters, maar de rotzooi die daar ligt is ongelooflijk, hè? Nou ja, dat is hartstikke mooi, zeg maar. De burgemeester daar, Bert, die heeft een oproep gedaan van mensen helpen ons. En die mensen die komen allemaal. En dat is juist mooi, zeg maar, want je krijgt nou een samenhang in de gemeenschap daar. En ook het leger is erheen gegaan. En ja, dat is ja, hartstikke... ik vind het mooi voor de mensen dat ze samen wat doen om de natuur wat schoner te maken. Maar goed, ook Ameland dus, kan wel wat hulp gebruiken dus. Maar iets minder rotzooi, heb je het idee, dan andere eilanden? Nou ja, het zijn spullen, hè? Ja. Het zijn spullen en het grote probleem is het piepschuim. Ja. En, ja, en dan zit je met de natuur natuurlijk. En ja, dat duurt 40 jaar dat het ooit eens weggaat misschien. Hè? Dus laten we hopen dat het niet te vaak gaat gebeuren. Nee. Hou maar op, jongen. Hou maar op. Goed, jongen. Muziek, want het is een vrolijk muziekprogramma. We hadden ons een keer te gast horen op het lekker solo. Er ook nog aan de countrymuziek. Ja, ik ben weer terug naar de country scene gegaan. Ik heb veel in de country scene gezeten. En dat vond ik, ja, ik vond het mooie muziek. Ik heb een tijdje Nederlandstalig gedaan, heel rustige nummers gemaakt. En toen kreeg ik weer de vraag van, vooral uit Australië en Nieuw-Zeeland, want er is een man in Nieuw-Zeeland, Noel Perry. Noel, thank you that you always play my songs when I send something. And if you're watching, thanks man. Oké. Die had een radiostation of zo? Ja, die heeft een radiostation daar. En ja, Australië, Nieuw-Zeeland, het is allemaal country. Het is niet alleen in Amerika, hè, maar daar ook. En in Nederland, ja, laten we hopen dat het hier ook wat meer aankomt. Dus ik hoop dat Welen gewoon echt doorgaat met de countrymuziek die hij maakt. Want dat is gewoon geweldig. Ik is dus nou toch plat spelen, maar die eerste noemen. Welke is het aan als eerste? Ik begin met Mountains. Live in Noorderwien, Albert Huizeling. Cindy Jones, she
working at the IHOP. 10 years worth of bacon, eggs, and tears. She had to serve every creed and color. Waited till the time to get here. Graveyard shifts, 2 big tips, making every quarter count. She did it for the son to see him that kept gown. They were timing around and you gotta crawl, lose your grip and fall. You better take nobody else and then you find yourself. Why being around and notice that walking is easy when the road is flat, and though that mill will give you every time. Oh, the good Lord gave mountains so we could learn how to climb. Private Bobby Dunn, he came back from the war. He lost his legs, but he didn't lose his will. He ran around on the local marathon through the endless pains and pills. It hurt so bad that sometimes he just had to cry. He didn't stop until he crossed that finish line. They were timing around and you gotta crawl, lose your grip and fall. You better think nobody else and then you find yourself. Why being around and notice that walking is easy when the road is flat, and though that mill will give you every time. Oh, the good Lord gave mountains. Yeah, the good Lord gave us mountains so we can learn how to climb. Well, you can knock it on your butt, or you can sitting there. You must not sitting there, you must getting up. Oh, you must get up. They were timing around and you gotta crawl, lose your head and grab and fall. You better turn nobody else and then you find yourself. Why being around notice that walking is easy when the road is flat, and though that mill will give you every time. Oh, the good Lord gave mountains so we could learn how to climb. Ja, mooi. Albert Huizeling, Joe te gast. Straks dat er nog een paar noemers. Het was een jongetje, wat moet het worden, muzikaal? Ik heb net gezegd, ik ga richting de country festivals en ik heb weer contact in Duitsland heb ik opgeroepen of het weer mogelijk is om daar naartoe te gaan. In Engeland hebben ze ook een heel mooi festival, Buckle & Boots. En ja, daar had ik al wat contact mee. En ze vragen altijd demo's. En dit wordt mijn demo. Nou, bij deze. Ja. Nou ja, die functie had dit programma. Ik kijk het mooi op YouTube, waarom zie je hem? Ja, helemaal goed. Dankjewel. Straks meer. Albert Huizeling hier in de studio. Kom van Ameland dus. En maak het country festjes. Ik geef naar Moon Days. Druk in de studio. Ben je al in de studio? Ben je al schreeuwen? Bij welke fase zitten jullie? Nou ja, we zijn lekker bezig. We hebben aardig wat liedjes liggen, zeg maar. Ja, dan de stap nog, hè? Dan de stap nog om eventjes de studio in te gaan. Nou ja, weet je, we hebben... Nog geen planning? Nou ja, we willen februari. Oké. Dus, ja. Dan moet hij klaar zijn of de studio in? Nee, dan gaan we de studio in. En nemen we nou voor het eerst gewoon eens even de tijd. Ja.
Oh, dat is ook wel eens lekker. Dat is ook wel eens lekker. Hoe werkt dat bij jullie? Is alles klaar als jullie de studio inkomen? Of is daar ook nog een soort proces van bijschaven? En... Het is wel zo goed als klaar. Ja. Maar meestal in de studio gebeurt er nog wel wat mee. Wordt het een full-length album of weet je dat nog niet? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, daar moet je het nog over hebben. Ja. Ik loop gewoon voor op alles, joh. en de rest van het jaar 2019 voor jullie? Ook veel festivals, veel spelen natuurlijk. Heel veel spelen, ja. Veel in Duitsland ook weer. Ja. Die Duitse markt is enorm groot. En hoe spelen jullie al vaak daar? Ja, echt heel vaak. Maar ook eerst was het echt op één specifieke plek. Maar nu gaan we ook steeds meer naar de grens van Tsjechië toe en Polen. Dus echt letterlijk een olievlek. Ja, zo. Ja. Want je zit wat in de bluesrock sferen. Is dat een grote scene in Duitsland? Is daar groot publiek voor? Ja, je merkt wel dat de wat hardere muziek, want we maken wel iets meer rock dan blues. Ja, precies. Dat is wel pittig inderdaad. Ja, dat slaat wel echt heel erg aan in Duitsland. Ja. En vaak voorprogramma of op jezelf al in kroegen of zalen? Hoe zit dat in Duitsland? In Duitsland? Ja, meestal zelf. Ja, we hebben 1 keer een dubbelconcert gedaan met King of the World vorig jaar. Oh, dat is wel te gek. Ja, maar dat was niet echt voorprogramma, hoofdprogramma, dus dat is ook echt samen. Maar echt op jezelf, dus dat is wel hartstikke mooi. Want vaak om ergens in het buitenland binnen te komen, heb je vaak een andere band nodig, voorprogrammaatje doen, een toertje. Maar jullie kunnen het op eigen kracht dus. Ja, ik verbaas me er ook nog steeds over. Maar ja, ik vind het prima. Ja. En wat is in Duitsland? Want hier heb je, nou, ik zeg maar, neushoorn en balwerk en dat soort zalen. En je hebt bijvoorbeeld Scooters, is een muziekcafé. Ja. In Duitsland, is dat heel anders of is hetzelfde slag zalen wat je daar hebt? Duitsland is zo groot, de helft, 3/4 weet ik nog helemaal niet. Nee. Maar de ervaring die jullie hebben bedoel ik? Voornamelijk kroegjes tot nu toe, ja. Soms ook hele kleine kroegjes. Ik zag iets op Facebook, volgens mij was dat hier in Nederland, een soort zolder. Ja, dat was gisteren. Ja, dat was echt letterlijk een zolder. Oh, dat was echt heel vet. Het zag er fantastisch uit. Het was echt heel mooi, ja. Maar daar zitten dan maar 20, 30 man en is volle bak of zo? Nee, er zaten 100 man, denk ik. Zo groot zelfs? Ja, ik zag een kleine flits. Ik denk, nee, het is echt heel groot. Ja, het zou je verbazen. Muziekzaal, geweldig. Mooi verhaal. Jullie gaan goed in Duitsland, maar gelukkig ook hier vanmiddag in Noorderwind. Welk nummer gaan jullie spelen? Onze single van vorig jaar, Optical Illusion. Rock and roll! My Blues, zet ik hem er even bij. Moon Days! The burden is gone, it's just a trial, denial. All that appears, shake off the linger, just try it. Keep up the fight, stretch out your fingers. Win it, I'll be by your side. Optical illusion, trying to escape from reality. Physical diffusion, shifting my mind from left to right. Optical illusion, yeah. Try to figure out, try to figure out.
Wat een fantastische band. Het goeie ijs, straks naar de break. Dus er nog 12 live noemers. Albert Huizeling heb ik nog als singer-songwriter. Ik ga even naar het publiek. Zit hier op de bank. Zegen hier. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, Je zit me aan te kijken. nee. Nee, we hadden elkaar al eerder gezien. Maar... Ja, jouw vrouw, hè? Ik hetzelfde. 2000 jongetje. Ja, tegen dank. Ja. Ja, wat moet het jaar brengen? Veel muziek. Ja, hè? En ik ben een liefhebber van boogie woogie, maar dat weet je inmiddels. Blues, een beetje rock'n'roll. Ja, Evert is de naam, hè? Evert van Bon uit Harlingen, ja. Het Haas. Het Haans. Bist de oude zoon of net? Volgens Bouke van der Gaas, dat was de Nestor van de Hellingse gemeente, ben ik een oude zoon. Oké. Het heeft hij destijds verteld toen wij gingen trouwen. Nee, hè? Nee, hij komt uit Gelderland. Is het een import? Ja, maar wel een hele leven import. ja, dat Hij mij blauw. Ja, graag. Heel graag. Die Willem, vervelende man die Willem. Dat moet je niet zeggen. Ik dacht even kwaad. Heel leuk dat je hem er binnen. Even kwaad, want we hadden contact met een tijdje geleden. Toen had je dus maild. Er was een bijzonder man binnenkort op tournee. Ja, Don Pipkin. Ja, vertel even, want ik denk net dat iedereen die kent. Engelse zanger-pianist. Die heb ik vorig jaar leren kennen tijdens het UK Boogie Woogie Festival in Engeland. Ik heb hem toen een mooie filmpje van hem gemaakt, naar hem toegestuurd. Dat vond ik geweldig. We waren gelijk best friends. Nou, dat heeft dus geleid dat hij naar Nederland komt. En hij komt zelfs naar Hallingen toe. Donderdag, volgende week donderdag, de 17e. En dan komt hij naar Hallingen. En dan is hij vrijdag hier, 18 januari, in Noorderwien live. Ja, ik ben blij dat ze meer de studio inskoost. En daarna gaat er naar België en Em en Oerlshilder optreden. Dus het is een bijzonder man. Waarom? Was hij een manier van spelen of had hij een hele act? Ja, hij is gewoon, het is een complete man. Het is een echte New Orleans-stijl. Ja. Van zeg maar James Booker en zo, die kanten uit. Het is een entertainer van de bovenste plank. Ik vind het ook hartstikke leuk dat hij hier naartoe komt. En gewoon ook om een podium te geven. Dat wat meer bekendheid er wordt gegeven aan deze muziek. Ik heb hele leuke filmpjes staan op mijn eigen YouTube-kanaaltje. Hoe heet dat? Boogie Bluester. Boogie Bluester. Boogie Bluester. Er staan zo'n 300 filmpjes op. Wordt goed bekeken. Vind je dat ook leuke muziek of net? Ja. We hebben in huis een radioprogramma, Barrelhouse. En daar draaien we dus altijd een muziek. En dat is altijd op de Tonsdagmiddags. Ja. Mij is best even reclame voor mij. Het is lokaal omroep in Haas. Op Barrelhouse Prut, trouwens, die komen in februari hier te spelen in verband met hun jubileum. De band, ja. De band. Tineke Schoenmaker. Ja, Tineke Schoenmaker. Ja. De First Lady of the Blues. Zet die in de agenda? Ja, want ze komen hier... Johan Derksen, die kan het weten. Daar houden we het erop. Ja. Nee. Zet in de agenda. Barrelhouse hier de gast. Leuk om te binnen. Dan Pimpkin, die komt... wat is er, Martijn? Heb jij een mooie auto nieuw gehad? Ja, absoluut. Ja, Martijn, audiotechnicus. Ja. Steun en toeverlaat van dit programma. Zeker. En je begon weer bewegingen te maken, die herinner ik mij vaag van het vorige jaar. Dat betekent dat we naar de reclame gaan. Dolf. Dolf, hier die tune kwam maar. Ja. Ja, goed. Dolf, we gaan naar de reclame. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikberda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikberda, nou ook in Ljout. Welkom. Oh, Sunny D-Day. Oh, Sunny D-Day. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sunny D-Day. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en brengservice. 06 21 38 68 51. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. En dit is het Frieskenijs. De burgemeesters van de Wateilanden hebben het tiegedruk met de smorgens op haar strand. Juster is er een soort gwot hemelen, maar al de nacht is er weer een soort troep onspeeld op de eilanden. Zo vertelt burgemeester Gerard van Klaveren van het Ameland. Nou, het is
iets minder vervuilend dan gisteren het geval was geweest. Dus gisteren zo'n 200 ton materiaal opgehaald en in hoofdzaak door vrijwilligers. Vanmorgen is er uiteraard weer vervuiling aangetroffen. In hoofdzaak plastic verpakkingsmateriaal. Dus nog niks onrustbarends op dit moment. Maar ja, wat vandaag niet is, dat kan morgen weer anders zijn. En op Vlieland is een heel soort boaterswoord weer ongespeeld. Het begint er dan, staat er gewoon ik naar u te zien dat er sprake is van een milieuramp voor de Waadheilanden. Om burgemeester Tineke Skokker van Vlieland dan ik de vraag of het regeer net in actie komen moet door een nationaal rampenplan in werking te stellen. Ja, dat is inderdaad ik de vraag. Ik weet dat er vanuit Rijkswaterstaat droog oorlijst is ik met de ministeries. Zoals het nou is, wij zeggen gewoon het moet opgenomen worden. Dus wij gaan hier gewoon aan de slag. En wij zullen wel wanneer het eventueel de oorlog valt. De fiscus op de Noord- en Waadzee hebben een soort last van de oerboordslijnen containers. Ze heljen netten vol gwot uit de zee. En die worden in grote poeden opslaan in de haven Ajoen. De driehoende containers smieten ik een soort gevaar op voor de schipveert. Zo vertelt voorzitter Johan Nooitgedacht van het Fiscusboen. De mat nevens hem in de havens beter taffensjoch komen op het beladen van grote containerschippen. Die moeten zogenaamd scheefvast gestuurd worden. Er is speciale methoden voor, dat moet gebeuren in de haven. En dat is onvoldoende gebeurd. Dus mooie praatjes dat het normaal is dat ze op boord gaan, dat is gewoon flauwekul. Dat moet zeevast in en dan moeten ze alles warmen herkennen. Je bent gewoon fout te maken. Oornijs dan meewerkers van de glastuinbedrijf Hartman in Sijsbjerm weigeren nevens het vakbond CNV vakmensen massaal om haar een handtekening te zetten onder de overeenkomst die haar verleden week varlijn is, troch de directie. Vlak voor de criisdagen kregen 57 van de 110 meewerkers te jaren dat ontslag voor haar een onvregen is. Het vakbond hier adviseren om de overeenkomst net te tekenen, om te bijdragen oors 4 onder de reguliere uitkering leidt. Sietse de Bruyne van het CNV Vakmeesken leidt uit wat er nou met die meewerkers gebeurt. Op het moment dat je niet tekent, of dus niet akkoord gaat met het voorstel vanuit Hartman, dan beland je dus weer in het reguliere traject van het UWV. En dan heb je recht op transitievergoeding. De vakbonden en het bedrijf zullen manje op een ei om de tafel om over de ontslagen te praten. Het waren nog, het is een gratis seizoen, de loft is beroen. Zo utentrog is er wat rein, of buikers. Er stiet een matige en vrij krachtige wind uit het westen en het noordwesten. In het watergebied is die betieren krachtig. Mooi bewolking, dan rijnt het zuitentrog ik. Het droege waar had likwols de oerhaan. Het is dan staan 8 of 9 graden. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en brengservice. 06 21 38 68 51. Een persoonlijk gesprek met mijn bank terwijl ik een appeltaart bak. Hoe ik dat doe? Wij nemen 6 grote appels, 200 gram bloem. Nee, ik pak mijn tablet erbij, start beeldbankieren, want ik heb een afspraak gemaakt met een adviseur. Hallo. Dat kan over een hypotheek, spaargeld, pensioen, die dingen. Stukje taart? Als dat zou kunnen. Altijd in beeld bij je bank met beeldbankieren van ABN AMRO. Ga naar abnamro.nl/beeldbankieren. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Nou, eenmalig voordeel op Bergen en Boksprings tijdens onze eindejaarshow bij Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Leeuwarden en Sneek. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug met deze eerste aflevering van Noorderwien Live in het Nijer. Als het al je mist, als het eerste jaar loeren. We hebben fantastische muzikanten die te gast. En bij deze ook nog de beste wensken. De muzikale wensken in ieder geval. En ik ga naar de band Meisje Treien binnen. Prot in Duitsland speelt met Joet gelukkig in Noorderwien Live Moondays. Hoe heet het nummer wat je hem dwang? I Fell For You. Oké, live in Noorderwien!
learned to see the only truth. Realize I fell for you. We had an agreement, I did not want to see you. Baby, on the other hand, you proved me over a real man. You told all the stories, we did not need to worry. I fell for you, that's the only truth. Baby, you fell for me too. I fell for you. Every day was turning late. Every day was so great. We told all the stories, we did not need to worry. One day I just noticed it. You and me a perfect fit. I told you I love you. I fell for you. That's the only truth. Baby, you fell for me too. I fell for you. Oh, I fell for you. Oh, it's the only truth. Hey, baby, baby, you fell for me too. Hey, I fell for you. That's the only truth. Baby, you fell for me too. I fell for you. You fell for me. I fell for you. Ja, lekker. Moondays. Straks nog een live nummer hier. Vond ik geweldige band. Messi Trein Bizzen. Alinne zit de man nog altijd met een prachtig mooie cowboyhoed op. Albert Huizeling begint het verhaal met die in Amelon. De country weensken. Wat ben je de country helden van die? Country hell, ja. Ik hou zelf een beetje meer van de country pop. Dus Alan Jackson en Brad Paisley, Lone Star, een hele goede band. En ja, dat zijn mijn helden. Johnny Cash vind ik natuurlijk ook goed. Maar ja, iedereen speelt dat. En ik pak gewoon die andere genre. En dat, met een klein salvje op mijn gitaar probeer ik dan net iets anders van te maken. En ik heb nieuwe nummers geschreven. En die worden opgenomen in Smilde, in een Neon Studio. En die heeft een Country Music Association Award hebben ze gekregen. Dus ze mogen officieel vanuit Nashville hier opnemen. En daar komt een hele band achter, country band komt erachter. En het is de bedoeling dat einde van het jaar mijn cd Just Me uitkomt. En dan proberen elke maand een liedje te maken en op te nemen. Wat een klus, joh. Ja, het is leuk. Ik zeg altijd, je moet dingen doen die leuk is. En ik heb een nummer, één nummer is wel een beetje een heftig nummer. Dus Political Chickens heet dat. En het gaat over mensen in de politiek die niet durven te zeggen waar het op staat. Ja, precies. Ja. En als je dat hier in Friesland ziet, we hebben hier mensen naar het ziekenhuis toe moeten. Dan moeten ze naar de WMO van de gemeente zijn, maar en dan zijn ze over een kilometer heen. En dan zegt de gemeente gewoon van, ja, sorry, over de kilometers heen. Ja, maar ja, als iemand naar Groningen moet of naar Sneek of ergens anders heen, ja, hoe moet je er komen dan? Het yield is op. Ja, dat zeggen ze dan. Maar ja, misschien dat de provincie daar wat mee kan doen. En zelf bij 50+ zit ik, dus wij strijden ervoor. Goed zo. En daar had je een nummer kunnen. Het volgende nummer, dat is een love song. En die heb ik voor mijn vrouw geschreven.
En dat is op het moment dat ik haar ontmoette. En later kwam het in me op. En dat nummer heet My Redneck Girl. Albert Huizeling, dames en heren. Mijn nummer voor zijn vrouw. Live in Oranje. I met her on the evening. And I asked a number. 2 days later, completely in love. Oh, my redneck girl looking far from her home. Every time I call her on the phone, her mother is there all around, and she lives in a small town. Her grandma is for time to raise, waggling on a porch every day. Oh, my girl, my redneck girl. Yeah, my redneck girl looking far from her home. Every time I call her on the phone, her mother is there all around, and she lives in a small town. Her grandma is for time to raise, walking on a chair every day. Oh, my girl, my redneck girl. Someday I will marry her, yeah, that's for sure. All the kids I got with her, our love is pure. Oh, my redneck girl, looking far from my home. Every time I call her on the phone, mother is there all around, and she lives in a small town. Her grandma is full time to raise, picking on the porch every day. Oh, my girl, my redneck girl, my redneck girl, my redneck girl. Met her on the evening and I asked a number. 2 years later, still completely in love. Thank you. Ja, Albert Huizeling. Redneck Girl. Ja, Redneck Girl. Ja. Kijk, zij woonde op Ameland. Ja, dan moet je altijd bellen. Ja, dan kreeg je wel eens een keer iemand anders voor de telefoon. Ja, die moest je niet hebben. Nee. Wil je vriendinnetje hebben, toch? Yeah, that's the way it goes. Ja, dat is nu 26 jaar geleden. Dus ja. That's a mighty long time ago. Ja, en nog volop liefde. Ben je vaak in Amerika geweest, omdat ze een country liefhebber West of net? Nee, ik ben in Noord-Amerika geweest. Ik ga er ook niet heen. Nee? Nee. Die Trump die zit er nou en hij maakt veel dingen kapot. Ja. En ik heb daar wel eens een keer wat opgestuurd. Zeg maar, mensen draaien het wel. Maar ik heb zoiets van, ik ga er wel overheen als Trump weg is. Oké. Oh ja, dat ken ik inderdaad. Oké, wat wordt die volgende nummer? Mijn volgende nummer, dat is I'm Already There. Albert Huizeling. Call around the phone from a lonely place, hotel room, just to say I love you one more time. Scattered on noise, kids playing on the background. He has to wipe a tear from his eyes. Little girl came on the phone and says, Daddy, when you're coming home, just be the first thing that was on his mind. I'm already there. Take a look around. I'm the sunshine in your hair, the shadow on the ground, whispering in the wind, your imaginary friend. Do you feel the love that we share? I'm already there. I'm already there. She came back on the phone and said, I really miss you, darling. Don't worry,
me about the kids, they'll be alright. Wishing you were here, standing in beside of me, and knowing I will be in your arms tonight. And I gently touch the lips with my fingertips to turn out the light and close your eyes. I'm already there. Take a look around. I'm the sunshine in your hair, shadow on the ground, the whispering in the wind, your imaginary thing. Do you feel the love that we share? Already there, already there, already there. Take a look around. I'm the sunshine in your hair, shadow on the ground, the whispering in the wind, your imaginary friend. Do you feel love that we share? I'm already there, already there, I'm already. Ja, Albert het Huizeling. Countryster van het Ameland. Nog plannen voor het weekend of moet je straks weer met de boot terug? Ik ga straks weer met de boot terug en dan even op het strand kijken of er nog wat ligt. Ja, maar help je mee met schoonmaken? Ja, natuurlijk, als het wat ligt. Ja, als iemand tijd over hebt, kom, help mee schoonmaken. Want dat is goed voor het eiland en we moeten dat spul een beetje van het strand of zien te krijgen. Goed, Ameland zit ik op zijn harses dus. Ja, het leeft. Ja. Het leeft en dat is mooi. Op de hele eilanden leeft het. Maar ja, we zien liever natuurlijk een zootje balkon op het strand liggen. Ja, precies. Ja. Dus ik word natuurlijk wat milieuvriendelijker. Luister eerst, succes met de opnames van je album We'll Meet Again. Zullen we het zo doen? Ja, dankjewel. Dankjewel, man. Dankjewel voor de komst. Goed, ik weer naar Moondays. Dames en heren, ja, het is 4 januari. De meesten ben lekker nog op vakantie. Lekker rond het uitbuiken. En wij gaan lekker het feestje vieren. En dat zie je toch binnen. Ach, lekker spelen. Klinkt weer goed, jongens. Maar je moet het weekend verder nog spelen? Of, Dit weekend niet. Oh, lekker. Maar, volgend weekend daarna. Dan gaat het ook weer helemaal los. Het weekend daarna. Gelukkig zijn jullie hier vanmiddag. We hebben nog alleen maar tijd, dus jullie gaan 2 nummers spelen. Welke? De eerste is Creature of the Night en de tweede is Moonshine. Okay. Moondays live in Noorderwien. Told me bedtime stories never left my mind. The way I see it, you won't remember. You're a creature of the night. You're a bad creature of the night. The way I see it, you won't remember.
You're a creature of the night. Close my eyes and fall asleep. But wait, I heard a noise. You are standing in the shadow. Creature of the night. You're a man, that creature of the night. With a come and hunt when the lights are out. It seemed to notice I am just a child. You're a creature of the night. You're a man, that creature of the night. Way to come and hunt when the lights are out. Seem to notice I am just a child. You're a creature of the night. You're a creature of the night.
Geweldig. Moon Days. Ze zetten je het uiteindelijk met deze nieuwe aflevering van Noorderwind Live. Dank je wel. Tot de volgende keer. Succes in de studio. Jij bedankt. En see you next time in de studio. Ja, zeker. Deal. Goed zo. Moon Days. Maria, Sebastian en Tom. Hoor ze in de gaten. En als de plaat uit is, dan komen ze zeker waarom naar deze studio tafel. Straks 12 uur van Noorderwind Live. Graag een Daleks. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. De wereld ontdekken in 1 dag? Beleef nieuwe bestemmingen en grenzeloos veel activiteiten op de vakantiebeurs. Ontmoet locals, dans mee, proef exotische hapjes en boek de beste deals. 10 tot en met 13 januari in de jaarbeurs in Utrecht. Hey Beauty, 2019 wordt helemaal jouw jaar. Het begint meteen goed, want bij Easy Paris Excel krijg je nu 25% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. De vakantiebeurs, 10 tot en met 13 januari. Koop nu je kaarten met korting. Kijk, met Bolderman. Een geheel verzorgde 12-daagse rondreis door Corsica en Sardinië vanaf €799. Bolderman. Voor rondreizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Gert Kluk met het NOS-journaal. Het migrantenschip de Sea-Watch mag bij Malta worden bevoorraad. Het land laat het schip niet toe, maar geeft wel toestemming om vers drinkwater en levensmiddelen af te geven. De Sea-Watch dobbert al 2 weken rond op de Middellandse Zee met 32 migranten aan boord. Geen enkel Europees land wil hen opnemen. Tegen de 5 verdachten die in oktober een verdacht pakketje neerzetten bij het provinciehuis in Lelystad zijn werkstraffen van 80 uur geëist en voorwaardelijke celstraffen. De verdachten zeggen dat ze met hun actie op een ludieke wijze wilden protesteren tegen het afschieten van edelherten in de Oostvaardersplassen. Op Schiermonnikoog helpen 100 militairen bij het opruimen van de aangespoelde inhoud uit de zeecontainers van het schip MSC Zoe. Ze kwamen vanochtend aan op het eiland. De Waddeneilanden stellen de Zwitserse reder MSC aansprakelijk voor de aangerichte schade. De verzekeraar van de rederij is op de eilanden langs geweest om de schade op te nemen. Buitengewoon opsporingsambtenaren in Amsterdam hebben rond de jaarwisseling bepaalde wijken in de stad bewust gemeden. Dat gebeurde om te voorkomen dat de BOA's een schietschijf zouden worden, zegt de vakbond van de ambtenaren tegen stadsomroep AT5. Het gaat om delen van Zuidoost, Nieuw-West, West en het Wallengebied. De Duitse politie heeft 3 verdachten aangehouden in verband met de aanslag bij het partijkantoor van de rechtspopulistische Alternatieve für Deutschland in Döbeln. Bij de explosie gisteravond raakte niemand gewond, wel is er veel schade. De politie gaat uit van een politiek motief. In het zuiden van Thailand is tot nu toe 1 dode gevallen door Pabuk, mogelijk de zwaarste tropische storm in decennia. Het slachtoffer is een opvarende van een vissersboot. De afgelopen dagen zijn tienduizenden mensen geëvacueerd, onder wie Nederlandse toeristen. De storm trekt morgen over land verder naar de westkust van Thailand. Het weer overwegend bewolkt en vrijwel overal droog. Later op de dag een enkele bui in het oosten en noordoosten. Het wordt 4 tot 7 graden. Ook in het weekend veel bewolking en af en toe regen, dan een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind Live. Met onder andere de band uit Snits. I Am Captain, Mark Fries Wolma. Hij komt uit Grace en Grietje Kingma. Die had een hele goede muzikanten met naam. En het gaat dan vooral hoe verder skuren. Dit alles en nog volle meer in het komende uur. Nee, de boodskappen. Ik ben Olympisch kampioen Jochem Uitdagen. En ik schaats tegen thuislijmziekte. Samen trotseren wij de alternatieve Elfstedentocht. Om mensen met thuislijmziekte een normaal leven te geven. Schrijf je in of sponsor jouw schaatsheld op skate4air.nl. Skate4Air. Schaatsen tot het niet meer nodig is. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Ook op make-up. Daarom nu alles van Max Factor voor maar €10 per stuk. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online.
Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Het is alweer gezellig in de studio bij deze aflevering nummer 1 van het Nee hier. We hebben de wisselingen tapast Moondays. Ze zijn aan het oproepen. Straks de band uit Snits, I Am Captain. Die zullen nog op het Nijiersfeestje van 3 voor 12 optreden. Dus dat nog belangrijk. Be prepared. We hebben straks nog een rapper hier in de studio. Timo de Jong, de singer-songwriter, komt nog wel. Grietje Kingma en Verder Skurer, mijn aantal muzikanten. En Fries Wolma. Die zit nog even mooi te soundchecken. Ik let hem maar vast weer. Oh, geweldig. Ja, dat mag wel. Dat mag al dit. Nou, als het. Dag Fries, hoe is het, jongen? Ja, hartstikke goed. Moet jij nog even soundchecken? Ja, daar ben ik nou mee bezig. Oh ja, stoor ja. Ja, alleen dit ding dat zit al in de weg. Oh. Die moet ik wel even gebruiken natuurlijk. Hè? Ja. Hoe is het? Mooi wat? Nee hoor. Ja, dat is hartstikke mooi. Ja. Maar wel rustig. Ja? Ja. Ik heb er 2 dagen wel last van, maar voor de rest ging het wel. Mooi man. 2018, het is aardig hitgevoelig voor die West, hè, dit vliegt niet hier. Ja, ik heb er 3 singles uitgekomen van Suze Schilwel, Maxi Jakker. Die ik geschreven heb. En Wie Buus heb ik aangeschreven. En deze single die is al beleefd gekomen. Pure liefde is nooit te koop. Pure liefde is nooit te koop. Ja. Ik kom zo bij hem. Doe ik eerst nog even soundchecken. Dan ga ik even naar de andere kant van de studio. En ik zie je Grietje. Grietje, waar is Grietje? Kom je Grietje, kom erbij. Grietje, Kingma. Ja, kom er even bij. Ja. Oh, wacht zacht. Moest mijn CD er nog even bij hebben zelfs. Kom eens even bij de bar. Want Fries Wolmer moet er even soundchecken. Hoe is het? Hartstikke best. Ja, best. En hartstikke leuk om je weer eens even te wezen. Ja, nou, ik zeg toevallig, maar dat is volgens mij alweer 2 maanden geleden een aankondiging van een van die. Ja, mag ik het project nemen of vaststelling? Kerst het wel een project nemen, ja. Ik heb er 4 jaar met wandelen. Waarom zo lang? Ja, heel soort redenen. Er vond een keer een muzikant al, moest een oor niet vervonden worden. Ik hier werk maar de muziek. Het moest mijn eigen worden. Want ik heb mijn oren 2 cd's binnen mijn eigen vestjes. En dit zijn bestaande lieden. Dus die moest ik mijn eigen maken. Nou, dat kostte wat tijd. Centraal zit Verder Skuren. Nee, helemaal net. Oh. Nee, het is centraal staat Adse Bos. Oké. Tja. Hoe kom ik bij Verder Skuren? Dat vreeg ik me ook al, want het... Dan ga ik daar een verschrikkelijke fout in maken. Ja, nou, maar dat is die verjong, ja. Nou, nee, dat vind ik net. Maar Adse Bos, dat wie ook een Fries schreeuwer en dichter. En die had een soort cirkellieden oerzet. En hij wie een hele goede vriend van mij. En hij wie ook de zweger van Bernard Smilde. Nou, die koest al echt. Ja, daar heb ik een persoonlijke link voor mij. Ja. Nou, maar dat verklaart het meer rare kronkel net. Nee, nou ja, dat zien we maar boeten dit programma litten. Maar Adse Bos... Nou, toen had je wel eens een vaststelling die in mijn teksten van Verder Skuren. Ik heb ze wel eens broekt, ja. Dus daarom hier ik van de morgen op Facebook schreeuw van... Hé, waar zongt dan die lieden van Verder Skuren? Ja, nee, hier zat er ook, ik hier dat niet meer lezen. Hindert niks, maar ik zong dus oorzettingen van Adse Bos. Nou, vertel het verhaal even van deze meneer. Ja, nou, hij was een hele goede vriend van mij. Het was een oudere man. En op het laatst van zijn leven kwam ik met hem in contact. Hij had mij een heel soort leerd over schreeuwen en oorzetten en dichtjen. Metrum en taal-eigen. Nou, al je van die typisch Frieske dingen. En hij had een heel soort mooie, geven oorzettingen maken. En bij zijn leven hebben we al betocht dat ik een cd opnemen zou. Dat ik het jongen zou. En dat ik dan oorzettingen van hem jongen zou. Nou, en
hij wie ziek doe. En toen heb ik hem tas zijn dat ik naast deed, zo ik hem maar verder gaan. Dus toen vregen ze nou van wie er goed wan. Ik denk dat ik wel maar spelen hier, ik word goed wan. Want als je wat belooft aan iemand die het versteert, dan maakt dat goed. Dus nou, dat spelen mij en het is goed. Dus dit is hem. Ja. Let hem zien, voor de mensen die de radio voor haar zong en naar lied. Grietje Kingma zongt lieden van Altse Bos. Goed, ik let hem nog even zien. Hoe haast dit verder oppakt met de muzikanten? Want er komt vanuit de poëzie en dan moet het vertaald naar muziek. Ja, dus dat weet ik nog een ding. Hoe maken ze nou bestaande lieden? Dat is die eigen makers. Dat is het juist van. En boven dat, de titel is Sjong een nij lied. Nou, dat is van mensen die het kerkelijk daarin thuis binnen, die weten dat de tekst is van een psalm. Nou, psalmen binnen heel oud. En dan is de opdracht Sjong een nijlied. Dus daar zit wat een zinstelling in. Daarom vond ik dat zo mooi om dat juist ik als titellied en titel dus van de cd te Jan. Want Sjong een nijlied, dat jouwt ik wat een opdracht in. Dus ik heb bezocht om mijn oreninstrument, dus net tjerkenwargel. Alle goeds oren tjerken waren, maar dat vindt net op deze cd. Hier vindt een heel soort gitaar en blokfluiters en piano en violen, want Rob dacht ik wel mij. Ja, het is net letterlijk volkmuziek, maar het zit wel, qua sfeer zit het wel wat in die hoek. Ik denk het wel, ja. Maar je krijgt een beetje folky gevoel bij. Klopt. Ja, dit is de muziek die ik graag maak, want zit dat wie ik van, ik wil het dan, ik graag zongen. Je maakt gewoon zongen wist die ik in thuis vielst. Nou, en dat is maar deze tolve lieden. Ja, vind ik heel goed slagen. Dus hij is er nou. En ik ben verschrikkelijk blij dat hij er is, hè. Ik je voorstellen. Goed. Ja. Stel ze even voor, bij de heren die spelen. Ja, nou, er dus 5 muzikanten maar die een cd, maar er ben nog gewoon maar vakantie. Dus ja, het is betiteld hier. Daarom. Maar Wil van Ekeren uit Greens, een goede vriend van mij, die koe wol. Ja. En die is er. En hij speelt het op een cd, blokfluiten. En hij heeft allerlei arrangementen maken voor synthesizer. Ja. En Jood, dat vind ik wel uniek. Jood speelt het er vleugel, piano. De oren, dat is Rob valt in. Of Rob Dujardin, wat je willen. En Rob speelt het viool op een cd. En Jood dochter dat ik. Oh, geweldig. Zullen we het eerst noemen maar? Zullen we dat nou, ren ik mij die mee naar de vleugel. Rob, en welkom in de studio hier. Hier lekker staan, jongens. Nou, de namen verder skuren wil ik je het net meer nemen. Nee, dat doen we maar net. Dat is een echt een rare kronkel voor mij, West. Ja, nou ja, dat heeft ze uitgevonden. Ja, soms gaat dat zo. Had het in de holle? En het stilleven? Het is een lied weeffoutje. Zullen we het maar op? Oh, tel maar op. Nou, ja. Maakt het goed en speel u eens helemaal plat wat zo belangrijk. Hoe heet het stuk? Dit stuk is Geen Stille Vreun. Het is wat een jenstig nummer. Het wordt ik wel zongen bij rouwtjensten. Dus we gaan even in een sfeer van afscheid nemen en in je bedenken dat je leef hebben en dit onder de oudstien is. Dames en heren, dat is Noorderwind Live. We beginnen van blues naar Grietje Kingma en een serieus lied. Dat jet op de Vrede Miggie in dit programma dus. Live in Noorderwind. Stille Freund, den Leben von sin ein Streck,
das Stoff geht weer, den Würge weer verleer. Gott dit alleer, dis koop en rob daar wezen. Robt hij nou op, zijn stem verhoort het neer. Geen stille vreugd in Christus bist begroven. Hij leven stor en is verreest van dij. Dan bij hem wachten hij, het tas zijn plakje. Des reste meist, daar is er eeuwig bij. In stille vreugd, vast hebben wij die zeer dien. Nou bist er veilig, neem us namen teer. Daar hast dus rekken, daarom moet wij treuren. Us leven is nooit hetzelfde meer. Geen stille vreugd, wij kunnen die ding glorie. Sjong, sjong van harte, voor de Heer dien lied. Daar joudest Christus ziel on mij verschenen. Vier nou dat Jezus docht wat hij onthield. Vier nou dat Jezus docht wat hij onthield. Ah, mooi. Grietje Kingma. Natuurlijk met begeleiding. Grietje. Ik was toch een beetje zagrijnig. Ik denk, hoe kom ik erbij? Ik kom het dan even. Waarom? Er was ooit een vaststelling gewoon op het Sjerkenpaard. Ja. En dat heb ik mixed met die verhaal van deze cd. En daar hast u leerd van verder skuren die, hè? Nou ja, dat is wel saai. Ja, daar hoort er net erop. Nee, ik hoef geen gelijk van die te krijgen. Maar ik denk, ja, ik moet even weten hoe ik werk het wij hellen. Ja, tuurlijk. Ja, dat wil je weten. Nee, goed zo. Hebben we dat teruggezet, dames en heren. Net helemaal. Nou ja, als kijk thuis van die vragen, gaat het wel goed met die. En mag ze net eens naar de dokter toe. Precies. Hij had stem niet in het binnen. Dat mag je net aan. Hoe is het bij Rob? Ja, heel goed, dankjewel. Ja, dan ben ik een man. Nou, de laatste tijd wat rustig in Friesland in ieder geval. Nou, op het muziek met, ja, wat minder droogd waren. Waar bent met Waan al hier? Nou, u zegt wij. Ja, nou, ik ben nu in Amsterdam. Ik ben hier nog heel tijd in Amsterdam de helft van de week. Maar ik ben echt verhuizen voor de tweede helft van de week naar Ljouwert. Ja, met mijn vriendin Wennet. En ik heb een vestiging van mijn eigen psychotherapiepraktijk in Ljouwert openen. Daar is het druk mee, denk ik hoor. Ja, heel druk. We hebben een hele lange wachttijden. Maar ja, ik ben krek begonnen, dus nooit mijn wachttijd een mannen. Maar het is toch... Nou, we hebben geconstateerd dat ik nog net in de war ben. Nou, ik schreeuw me net in bij die. Nee. Beter gewoon staan lekker mijn muziek dwalen en met die uitzuring. Dat is het beste. 2009, Hasplan voor 2009? Muzikaal? Altijd. Ik ben van doel om een triathlon te rennen. Oh jee! Fietsen en zwemmen. En dat kost het een soort tijd om het oefenen. Ja, ik ben op het fietsen begonnen. Ja. En mountainbike. Ik weet nou er alles van uit. Ja, dat kost die klauwen met tijd. Maar wat gezongen? Ja, de winter Alverstede fietstocht zal ik fietsen op 3 februari. Ja, beziekje tenminste. Elektrisch erbij of niet? Ja, dat mij niet. Nee. Ik hoop je dat het op eigen kracht slaagt. Ja. Wat een prachtig project dit, hè? Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind Grietje, haar stem en expressie en het is heel en dan haar eigen, zeg maar. Deze christelijke versjes, ik ben er heel wies mee dat ze mij oervregen had. Ja, hartstikke mooi man. Ja, Grietje, want hoe lang jongst u al?
Ik denk zolang dat ik praten kan. Ja, dat denk ik al. Ik heb altijd zongen. Ja, geweldig. Vind ik. En wanneer best eigenlijk had je de sprong maken naar... Ja, dat wordt... Tussen de scodoren waar... Ja, precies. Nou, dat wie in eind 2000... Nee, dat wie 2004. Toen had ik eerst wat andere dingen doen. In 2008 trof ik Rob. In 2007 trof ik trouwens Wil al. Ik zie het eerst wat meer in de dirigentenhoek. Dus koren en zoks wat. Maar toen ik kwam op zelfs teksten schreeuwen en zo, dacht ik, ja, dat is mijn grote passie. Dus ja, dus en dit jaar, 2019, zal ik mijn tweede lustrum vieren. Want in 2014 heb ik mijn eerste lustrum, daar heb ik bij die West. Nou, en dus... Wat is het maar mijn lustrum? Nou, weer een lustrumconcert vanzelfs. Wanneer is dat? Had je al een datum? Ja, nou, soms september of zo. Sok ze wat. Ja, zoekt die dan weer? Ja, en ik zo zitten, maar we hebben een agenda op afspraak met hem hier te komen nog even. Ja, precies, dat bedoel ik. En dat zal naar de simmer wezen. Dat kan wel eens de eerste naar de simmerstap wezen. Dat zou heel goed kennen. En van Wil heb ik in elk geval de tassissing al dat hij dan mij spelen zal. Goed zo. Ik zie een beetje naar hem, want hij is Grenslander. Ja. Dus hij versteert het denk ik net al. Maar je weet wel dat het over jou gaat nu, hè Wil? Ja. Straks dan alleen maar helemaal hoe het was niet te spreken. Goed, maar nog een keer nou. Wij zullen ook jongen, wees jouw mijn toekomst. Wees jou mijn toekomst, o Heer van mijn hart. Wees van mij alles, de God die het meer redt. Wees in mijn denken, bij nacht en bij dag. Wees altijd bij mij, als licht op mijn weg. Wees jou mijn wijsheid, o Heer, wees mijn wet. Jou dat ik mijn voet in jouw voetsprinten zet. Wees jou mijn heid, neem mij aan als jou ben. Dat ik in mijn het jou als eigenaar erken. Wees jou mijn harnas, mijn schild en mijn zwaard. Mijn wapen, hoe dreig je het vjochtje ik weet. Wees mijn beschermer, mijn schild in een strijd. Laat me verriezen aan een eind van het tijd. Mijn toekomst, mijn stiepen en stjoor.
Ah, prachtig. Mooie stem, Grietje Kingma. Ik ga even naar de pianist. Wil, hoe is het? Uitstekend. Ja, is het wat te volgen allemaal voor de Groninger? Heel redelijk. Hè? Ja. We hebben nog een Groninger in de house. Die zal straks ook nog optreden, Fries Wolmer. Dus we kunnen een beetje steun aan elkaar beleven. Maar... Heel goed. Ik kom zo vaak in Friesland mede door Grietje dat ik uw taal meer en meer ga waarderen. Dus. Nou, wij het Gronings ook hoor. Dus, hartstikke al dat gedoe onderling, dat moeten we gewoon niet... wat doet u muzikaal nog meer? Eens even kijken. Ik speel blokfluit. Ja, ik heb een tijd op het conservatorium gezeten. Ik mag heel graag arrangeren. Ik mag heel graag percussie spelen. Ik mag ook verschrikkelijk graag zingen. Maar dat heb jij Grietje nog niet gedaan. Nee, heerlijk. Maar als het maar muziek is, Ja. Wat zegt u, Grietje? Kerst soms beter vrij wat dat er net op muzikaal met. Echt de Toes en Poorters? Absoluut. Grandioos is het. Ja. Maar dit zijn het zijn hele mooie liederen. Doet u ook in andere muziekstijlen nog wat? Of is het toch... Ja, ik ben gek op jazz. Dus, op een of andere gek, maar verbaast me niks. Nee. Voor mijn synthesizer maak ik ook big band arrangementen. Maar ook, ik ben ook helemaal gek op Bach. Dat is een grote favoriet. Percussie, ritmisch. Eigenlijk van alles. Als het maar kwaliteit heeft, dan mag het van alles zijn. Ja. Dom in de muziek, hè? Er staat een microfoon hier. U gaat in plaats van de vleugel nu de blokfluit pakken, geloof ik. Dat klopt, ja. Dan begin ik even naar Grietje. Ga u alvast... Grietje, de cd, daar gaan we het even horen. Het verhaal van een dichter. Nou ja, die libbert net met de worst hem toch nog in leven horen qua poëzie. Het is een stukje eerbetoon. Ja. Had hij een product gepubliceerd? Eerder een product van hem op papier, kan? Nou, net zo heel veel. Hij weer hield zinstbaar naar oren. Hij zette dus oor, dus ik dat nije liedboek van de Tjerken had er een heel soort ondien. En zijn eerste dichtbundel, dat is een prachtige titel had hij, Alles op zijn tijd. En die kwam uit doet er 80 weer. Vind je dat nou net grappig? Zo wil ik wijs op mijn 80ste. Dat je nou nog komt op mijn bundel uitkomen. Nou, waar weet was ja, maar dan huldig je het leven nog op die leeftijd. Nou, dat is wel zo. Ja. En hoe dit lied, wat we nou nog zongen zullen, is denk ik wel aardig om te vertellen. De meesten jaren aanst een gitaar. Dat is de gitaar van Jan Bartlema. Ik speel je zelf, ik wil gitaar. Dus we hebben even overwogen van zal ik het spelen. Maar dan dacht ik Jan Bartlema te kwad. Want die speelt het zo fantastisch. Dus we hebben maar wat kunstgrepen. Nou, daar wist u alles van. Het zit hier, hoe neem je dat? Inblikt in het wasken. Het zit in het systeem. En wij spelen het maar. Het komt uit de digitale doos, om het zo maar te zeggen. De rest is live, dames en heren. Hoe heet het? Het heet De Vrede van de Grijden.
Ja, prachtig. Grietje Kingma. En in dit geval bijstien terug Rob Veetlin en Wil van Ekenen. Die geweldige mooie vogelloen met zijn fluitwit te hele partij. Prachtig is dat. En op een cd speelt het Wil ik allerlei instrumenten. En dat is gewoon een aardigheid om dat te jaren. Ja. Jongen, hij leert mijn werk en ik zal het nooit meer via de Atsebos. Atsebos, dat is het. Helemaal goed. En die hoor ik nog wel eens broeken van de cd. Kom maar weer. Dan kom ik gewoon weer. Door we. En met Lustrum jerkt hij zeker weer. En bij deze best nog hier in de studio. Grietje Kingma, dames en heren. Wel via de site en alles wel. Ja, mijn website grietjekingma.nl. Dan ken je ook wel via de zien. Dank u wel. Tot de volgende keer. En we gaan. Nee, nice. Jongens en meisjes, kom deze kerstvakantie schaatsen tussen de treinen. Met Koek en Zopie, live muziek en nog veel meer. Winterstation. Bijna elke dag tot 7 uur in het Spoorwegmuseum. Kaarten op spoorwegmuseum.nl. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Natuurlijke ondersteuning tijdens de wintermaanden? Kruidvat helpt je. VSM geeft je kracht uit de natuur voor iedereen van alle leeftijden. Nu 15% korting op alles van VSM. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Met uitzondering van geneesmiddelen. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is het Frieske ijs. De ijshal in Ljouwert is van de middag onverwachts dichtgegaan. Reetrieders waren van het ijs van de Elfstedenhal hellen vanwege een technische steuring in de ijsmachines. Door de steuring wienen die uitvallen wanneer het ijs zeeft waard en er net langer op rieden worden koer. Het is net bekend hoe lang de steuring duurt. De mensen die het nou de hal uit moeten, krijgen wolfvrijkaartjes om een orenkeer del te komen. De burgemeesters van de Wateilanden hebben het tiegedrok maar de s'morgens op haar strand. Juster is er een soort goed hemelen, maar rond de nacht is er weer een heel soort troep onspield op de eiland. Zo zei het burgemeester Gerard van Klaveren van het Ameland. Nou, het is iets minder vervuilend dan gisteren het geval was geweest. Dus gisteren zo'n 200 ton materiaal opgehaald en in hoofdzaak door vrijwilligers. Vanmorgen is er uiteraard weer vervuiling aangetroffen. In hoofdzaak plastic verpakkingsmateriaal. Dus nog niks onrustbarends op dit moment. Maar ja, wat vandaag niet is, dat kan morgen weer anders zijn. Het begint er stadig gewoon uit te zien dat er sprake is van een wiere milieuramp voor de Wateilanden. Om burgemeester Tineke Skokker van Friesland dan ik de vraag of het regering net in actie komen moet door een nationaal rampenplan in werking te stellen. Ja, dat is inderdaad ik de vraag. Ik weet dat er vanuit Rijkswaterstaat droog oorlijst is met de ministeries. Zoals het nou is, wij zeggen gewoon het moet opgenomen worden. Dus wij gaan hier gewoon aan de slag. En wij zullen wel wanneer het eventueel de oorlog valt. De viskers op de Noord- en Waadzee hebben een soort last van de oerboord containers. Ze hel je netten volgoed uit de zee. Die worden in grutte poeden opslaan en in de haven aaien. De drillende containers smieten ek een soort gevaar op voor het skipveert, zei het vastzitter Johan Nooit gedacht van het viskersboen. Er moet nevens hem in de havens beter taffensjoch komen op het beladen van grutte containerskippen. Die moeten zogenaamd stevast gestuurd worden. Er is speciale methoden voor. Dat moet gebeuren in de haven. En dat is onvoldoende gebeurd. Dus mooie praatjes dat het normaal is dat ze op boord gaan. Dat is gewoon flauwekul. Dat moet zeevast in en dan moeten ze alles te warm herkennen. Je bent gewoon fouten maken. En dan nog het ware meest beroen en oedai 6 graden. Uten terug wat rein, stoorruim, buikens. En een maatgrond vrij krachtige wind uit het westen en noordwesten. In het watergebied betieren krachtig, moe bewolking en een beetje ruim. Het droege waar had de oerhaan. Oedai zo'n 8 of 9 graden. Toyota is verhuizen naar een nijplak in Ljouwert. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jarreveen en in Dronriep, nou ook in Ljouwert. En dat is geen toeval.
Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikweda. Nou ek in Lihout. Welkom. Met Effe Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effenweg.nl. Wij zijn even weg! Ik was zo blij met die taallessen. Jij hebt het recht goed te doen. Taalles geven aan nieuwe Nederlanders bijvoorbeeld. Zo vergroot je hun kans in de samenleving. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Met een vlieg-busreis naar Sardinië? Effenweg.nl. Wij zijn even weg! Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Hey Beauty, 2019 wordt helemaal jouw jaar. Het begint meteen goed, want bij Easy Paris Excel krijg je nu 25% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Omroep Friesland. En we gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind live. Regina is nog altijd druk door met mooie beelden te zitten. 2009, ik lees iets van schreeuwerij, boek. Ja, ik ben natuurlijk al wel 4 ben ik ermee bezig. Hè? Het is een boek hoe mijn belevenissen ouder dan 4 en de spiegel die mijn zoon Joen had in het leven zelf. Ja, maar het is net iets wat je dorst. Nee. Dus ik had er ook wat hulp bij. Okay. Dus ik heb wat contact bij wat schreeuwers en zo. Ja. Dus, maar het is wel heel spannend, maar ik hoop je toch dat ik het dit hier van elkaar krijg. Dat is een klus, hè? Het is inderdaad een klus. Ja. Het is, op een gegeven moment zei je mij, goh, wat had je een erfenis, maar ik kreeg van die zoon. Die er nemer is, Vrongelokken. Jim. Ja. En toen dacht ik, ja, dat is ik zo. En het had dan het idee dat het een foute film. Maar ja, ik hoop dat ik gewoon een beter scenario schreeuwen kan. Voor een mooie aanrin dat het settled is en dat is wat mij kist. Dus, nou, en ik doe mijn best. Goed zo. Had een beetje van stevige muziek? Ja! Mooi! Zullen we een beetje rock net? Ja. Goed, dames en heren, want Noorderwind Live staat voor alle muzieksoorten. Dus van Chanticorn tot geestelijke lieden. Maar we komen ook bij een band die het op het 3 voor 12 Najiersfeestje spelen zal. Jazeker. Jong, hè, vandaag? Van jong is dat, ja. Klopt. Ja. Maak je bij zijn eerste, tweede treden? We spelen als tweede band. De tweede band, ja. Dat is de informatie die ik nog heb. Ja, en waar speel je? In de Scooters is dat. Oh, Scooters in een muziekcafé? Ja, klopt. Ja. Die naam is Tom? Nee, mijn naam is Peter. Oh, dan had ik de naam teruggekomen. Bist u Tom? Nee, ik ben Peter. Du bent Peter? Nee, ik ben Tom. Je bent wel Tom. Ja. En du bent een beetje begonnen met deze band? Ja, I'm the captain, zeg maar. Ja, dan komt het neer. De titel, Ja. Stel even, waar is mijn naam? Dat is Peter. Peter Jans op bas en Ronald Hoogland op drums. Goed zo. We praten straks wel even. Eerst even de eerste live noemen? Noemen we. Hoe heet het? Drifter. Oké, live in Noorderwind. I am captain. Looking at the ghosts outside of my door, I was wondering if it had been out there before. It riddled me and it fiddled with me, I couldn't see. That made me feel so hollow, 'cause I was living in the past and the feeling came back. I never thought about the future because it's such a drag. It was killing me, nothing thrilling me. I just stopped to be. I'm in a pill to swallow. I'm in a pill to swallow.
is ripped and my back is whipped and my dignity is stripped. Hurt me in a pill to swallow. Hurt me in a pill to swallow. 'Cause no one can take me home. Just leave me all alone. I know I'm just a drifter. And now what's the time tick by? It's on as the war may lie. I know I'm just a drifter. I know I'm just a drifter. That there will always be another one I know. Take me home, just leave me all alone. I know I'm just a drifter. And I watch the time tick by. Yeah, it's almost a one big lie. I know I'm just a drifter. I know I'm just a drifter. I am Captain. Ik ben met het trein dus Tom, Ronald en Peter. En Tom begreep ook wel een beetje dat het een beetje bij die begang is al. Hè? Ja, dat klopt. Ja. Hier of Trijfelin, hier is iets van... Ja. Nou, voorheen zat ik in een beetje metalband achter, Stonehack, heb je misschien van gehoord. Ja. Nou ja, daar was ik zeg maar leadgitarist. En ja, ik had ook eigen nummers, eigen ambities. Ik wou graag op de voorgrond en nou, ik denk, ik doe het gewoon. Ja. En toen heb ik hun gevonden. En, waar heeft die man van? Komt zelf uit Snits? Komt de rest ook nog uit Snits? Ronald heb ik via, ik weet het niet meer, help even. Via Johannes en Wanda. Ja, dat zegt jullie heel veel, denk ik. Ja, nee, dat is wel... Ja. Ja. Nee, maar via dus. Via, ja. Maar muzikaal wordt klikken natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Nou, dat doet het wel. Ja. Dat doet het wel. Lekker, man. Heerlijk. Wat ben je ambities voor 2019? Gewoon zoveel mogelijk spelen. Spelen. Lol hebben gewoon. Ja. We hebben ook een nieuwe EP, die hebben we net klaar. Vandaag is hij bezorgd bij hem thuis. Oh. Dus, op tijd of wie het werd te laat? Correct te laat. Ja, hè? Ik denk, kom nooit op tijd. Nee, maar hij komt eraan. Okay, ja. Je hebt nog net niet bij hem? Nee, bijna. We kunnen nog net zien leren. Nee. Nou, ik ben kwart model om het zien te leren. Hoe de EP praten we straks hebben. Je komen nog een aantal keer in de speling. Ben ik hartstikke blij mee. I am Captain uit Snits. Mooi, muzikanten. En gelukkig ik in Greenslo en Geert verder. Fries Wolma, we hebben je al in weer. Hoi. Ja, hoi Willem. Alles goed? Ja, prima man. Ja, gaat goed. Veel aan het schrijven? Heel veel aan het schrijven, Willem. Ja, vorig jaar toch heel wat liedjes die uitgekomen zijn op single. Nou, we hadden het er even, via Buza. Doe je dat vaker voor haar? Sinds deze single die geschreven hebben, heeft ze gezegd van, heb je nog meer liedjes? Ja. Dus ik heb al 2 weer naar haar toegestuurd. Ja. Hoe is dat contact gegaan? Ja, ik ken Wier al heel lang natuurlijk. Hè. En Wier die heeft heel veel met Jur Eckhardt vroeger gewerkt. En Jur is met pensioen. En nou is Mark Pepping haar producer. En is ze wel op zoek naar nieuwe liedjes voor haar nieuwe album. Die komt in 2020 uit. En dus dit jaar wordt alles opgenomen. Ja. Dus ik heb weer een job erbij, zeg maar. Ja, leuk man. Ja.
En zelf, je staat hier nu alleen, maar wat zijn de plannen? Wat wil je 2019? Nou, ja, schrijven dus. Met Suur Scheerwol treden we dus ook op. Met Sijs Scheer, Wally en Erik. Daar moeten we even een afspraak van maken. Jullie moeten even terugkomen met z'n. Dat is goed, prima. Ja. En 12 januari staan we Stroofklinkersfestival in Winschoten in de Klinker. Ja. Dus dat soort dingen komt er allemaal aan. Dat wordt een mooi jaar gewoon. Nou, dat hoop ik wel. Ja. Gewoon doorgaan. Hè? Ja. Singles uit Pure Life is nooit te koop. Ja, Pure Life is nooit te koop. Ja. Zo is het toch? Ja, dat is toch zo? Ja, hartstikke mooi. Ik ken het verhaal natuurlijk niet. Vertel eens. Nou, ja. Ga je hem straks spelen of nu? Ik ga hem nu doen, want het is met mondorgel namelijk. Die andere die is zonder mondorgel. Vertel het verhaal. Nou, het gaat dus over een man die dus verliefd is op een poedie. En poedie is in Groningen dus een hoertje. Oh. En, maar goed, die betaalt hij gewoon voor de liefde. En hij heeft natuurlijk helemaal geen kans bij haar. Dan mag hij een keer langskomen en dan moet hij weer weg. Ja. En dat is het enige contact wat hij mee heeft. Dus vandaar Pure Life is nooit te koop. En het is niet autobiografisch, moet ik zeggen. Ik wou er niet naar vragen, hoor. Nee. Goed, live in Noorderwin, Fries Wolma. Naar wat zegt, al wat krom is, brijst toe rechts. Ik kijk die aan, zoekt die night. Het lieve alleen nog met me verdraait. Vuil me soms aan kade zet, maar best voor mij mijn troedelslet. Du wijst ik en geen dag meer zonder die. Oh, Pure Life is niet te koop. Oh, gijs met elke een aanloop. Wow, en of een touw ben ik aan bod. Maar nog een tietje maar weer fort. Pure Life is niet te koop. In het licht van de volle maan zei ik die op strode staan. Ik zwaai met die best naar de lijn. Al wat thou wilst me niet zijn. Vuil weer aan kade zet. Maar best voor mij die troedelslet. Du wijst ik en geen dag meer zonder die. Wow, Pure Life is niet te koop. Wow, gijs met elke een aanloop. Wow, en of een touw ben ik aan boord. Maar nog een tietje maar weer fort. Pure Life is niet te koop. Die mooie ogen, die lieve lach. Het was pure liefde, dat ik die zag. Die lange hoorn, die lekker lief. Du bist mijn boedie, du blis mijn wie. Pure Life is niet te koop. Gijs met elke een aanloop. Pure Life is niet te koop. Oh, gijs met elke een aanloop. Oh, en of een touw ben ik aan bod. Maar nog een tietje maar weer fort. Pure Life is niet te koop. Pure Life is niet te koop. Ah, mooi. Fries Wolma heet dat aan nog een noemer. Ons dit gewoon op de bank, Fries. Hoe hast het met dit soort nummers? Hoe screwst u eigenlijk? Was er in totale afzondering ergens zitten om een leuk nummer te screwen? Nou, het is meestal dat ik een gitaartje pak. En in mijn studiootje zit en dan ben ik wat aan pingelen. Of voor tv zitten en dan komt er vanzelf wat. Ja, een beetje prutsen dus. Beetje prutsen, ja. Eigen studio?
Klein studiootje, ja. Daar werk ik alles uit en demo's enzovoort. Ja. Zit je al lang in de muziek? Ja, ik ben het zelf kwijt, Willem. Ja, hoort er net zo'n bord bij? Ja. Hoe is het ooit begonnen? Hoe ik begon? Ja. Met de Javelins, hè? Ja, in 1962. Is dat het allereerste bandje? Ja, en daar hebben we 46 jaar gedaan. Ja. Ja. Dat is a long time. Ja, zeker weten, ja. We hebben hier nog een keer gespeeld in een oude huiskamer. Ik weet niet of het dan nog weet, studiootje. Dus een klein vertrek, kleiner vertrek in dan dit. Ja, klopt. Ja, maar een rookstoel hier erbij van alles. Dat klopt, ja. Dat was heel gezellig. Ja, dat was het. Trouwens. Hè? Ja, nee, maar het is een andere situatie. Dat die de Lietse radiostudio, die hebben we helemaal opgebouwd tot een gezellige huiskamer. Ja, mooi man. Het was ook gezellig. Ja, het was heel gezellig. Ja. Hey, ik zeg wat foto's vandaag bij RTV Noord, al die mooie Grenslander artiesten. Ik heb het idee, de Veskes, de artiesten, het leeft vol, hè, in Grens. Ja, het leeft enorm. Er zijn ontzettend veel Groningstalige artiesten die wat uitbrengen. En alle stijlen, pop en jazz en rock en noem maar op. Heb het Grenstalige? Ja, zeker. Ja, heeft hij een verklaring voor, dat we er gewoon... Wat zegt nou, Willem? Wat zegt toe? Heb je er een verklaring voor dat het ineens zo populair wordt? Oh ja. Nou, ik denk dat Ede Staal ermee begonnen is op een gegeven moment. Hè. En toen heeft het zich ontwikkeld. Maar het is golfbeweging, hè? Heb ik het idee? Ja, maar het leeft al behoorlijk. Het gaat er steeds door. Hè. Marlena Bakker is ook weer een zo'n nieuwe die... fantastische plaat gebruikt. Opeens opduiken en dat gaat maar door. Iedereen heeft de virus te pakken, dingen, dialectvirus, want iedereen die schrijft in het Gronings. Ik heb altijd in Engels gezongen, dus, maar ik ben ook later begonnen met Johan Rasper en Eske Brothers en zo, dat ik ben Gronings gaan schrijven. En daar zit ik nou nog steeds in. Ja, nee, ik vind het prachtig. Hoe zit het nou, zo'n tekst bijvoorbeeld? List die nog Nijsje of is die Granger Screw en goed genoeg? Of wat? Ja, ik versta geen... Ik probeer het, nee. Ik probeer het. Laat je het nog nakijken. Als jij het in het Gronings schrijft. Ja, Henk Puister. Krijgt hij gewoon een hele korte cursus Fries? Ja, daar heb ik deur, ja. En Henk Puister, kent hij, de dichter, schrijver? Daar heb ik heel veel teksten van gehad in het verleden. En toen tot ik zelf begon te schrijven. En sindsdien gaat het steeds beter. Ik heb er een beetje les van, maat. En dat is weinig correctie meer bij tegenwoordig. Hij zegt van... het is wel goed zo. Doe kent wel nu. Het is wel goud zo. Het is goud, ja. Ja, klopt. Dus hij is er heel tevreden over. En ik hoor goede reacties erop. Dus wat dat betreft. Ja, je maakt ook nog mooie liedjes. Dus wat dat betreft, helemaal klaar met Fries Wolma. Welk nummer ga je doen? Joris So voorbij. Dat absoluut. Dat was al zo, ja. Dat versta ik zo. Oké. Als de zomer weer voorbij is en blad valt van de boom, dan weer alweer kudde, vuilste kolen alweer komen. De tuurdijk gooit zijn roer om, dat houdt toch nooit tegen. Wat ziet voor winterjazen en paraplu voor regen. Hold in stevels maar van zolder en een mutsen vuur op kop. Kuddebroek en in de kast, er zit niks aan ze op. Het was een lange, warme zomer, oh een nijbels mooie tijd. Van mij mag wel zo duren voor altijd. Voor je zomer, herfst en winter, een jaar is zo voorbij. Het mooiste is de zomer, zijn warmte zit in mij. Zij zwalvies alweer voortgaan, op tuig nog warme rood. Tot vuur weer voor deuren staat, vlak zij weer richting noord. Hold in stevels maar van zolder en een mutsen vuur op kop. Kuddebroek en in de kasten, er zit niks aan op. Het was een lange, warme zomer, oh een nijbels mooie tijd. Van mij mag wel zo duren voor altijd.
Heur de stilte in mijn toenen, zit moude ziel alleen. Daarom ben ik uit blij, geen vrienden meer te zijn. Al die stevels maar van zolder en een mutse vuur op kop. De broek ken in de kasten, er zit niks anders op. Het was een lange, warme zomer, oh een eibels mooie tijd. Van mij mag wel zo duren voor altijd. Van mij mag wel zo duren voor altijd. Oh, voor je zomer, haast en winter. Oh, voor je zomer, haast en winter. Oh, voor je zomer, haast en winter. Van mij mag wel zo duren voor altijd. Mooi, Greenslanders Veskes van Fries Wolmer Joert in deze uitzending. Hij komt dus even weer om, maar dan bij Suver Scheerwolle. Dat is een leuk bandje trouwens. Ja, het is een beetje stevig, hè? Ja, daar hou ik wel van. Beetje rock en rockabilly, hè? Les single ook uitgebracht als rockabilly-stijl. Noorderwien kan alles. Tja, dat weet ik wel, ja. Maar ja, bij deze ben je uitgenodigd. Dit is de single, dames en heren. Laten we nog even zien. Pure Liefde is nooit te kopen, is al even uit. Maar goed, mocht je hem toch nog houden, dan mag je even bij Fries wezen. Moet je het weekend nog? Of lekker lang uit op de bank? Of een beetje pruts in het studio? Vanavond met me repeteren met Suver Scheerwolle in daarna een rustig weekend. Hartstikke mooi. Ja, genieten. Ja, begin van het jaar rustig aan. Kalm man, hè? Vond het leuk dat je er was. Dankjewel, jongen. Goed, Fries Wolma, hij weer. Ik ga hem graag te gast. Liekers al die oren, Grazer artiesten. Straks, tussen 3 en 4 uur, krijgen we druk. Want dan gaan we nog rappen. We gaan singer-songwriter aan. En we hadden de band nog, I Am Captain. Die spelen weer op die receptie van 3 voor 12. En die ga ik alles weer met muziek te krijgen. Maar eerst, het nice. Sneuntemiddag bij Omroep Friesland. Ja, goeiemiddag. Sneun in Friesland. Het is echt prachtig. Het recept van Sietske. Een echte chef-kok zou natuurlijk nou wel flip als ik zei dat ik het ik wel eens mooie bladderdeeg toch. Grabbel je uit de tonnen. Je hoort wel van een beetje spanning en sensatie. Ja, ik hoor wel, jawel, klopt, helemaal. De leukste en gekste verhalen. En ik zie hier al die hele leuke mensen die er ontzettend volle zin in hebben. Van Ian Nonsaizen, Sneun in Friesland. Hij is deels architect, hoofdinkoop en sitecoördinator. Hij weet precies hoe alles moet en zet altijd door. Hij is Kozijn, aannemer en zijn nieuwe Citroën Berlingo van met een laadvermogen van maar liefst 1000 kilo. De nieuwe Citroën Berlingo van. Een alleskunner, net als jij. Verkozen tot International Van of the Year. Nu met een introductieaanbod van 0% financial lease voor 36 maanden. Kijk op citroën.nl. Citroën. Hey Beauty, 2019 wordt helemaal jouw jaar. Het begint meteen goed, want bij Easy Paris Excel krijg je nu 25% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Dieren in een laboratorium? Dat is niet meer van deze tijd. Het kan anders. Proefdiervrij.nl. Alles wordt duurder vandaag de dag. Wordt er niet beter op, jongen. Gelukkig is Jumbo verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Zo hebben we bij Jumbo de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals aardappelen, 2 zakken van 3 kilo, 1 + 1 gratis. Dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Een verdachte die eerder was opgepakt voor betrokkenheid bij de moord op het meisje Humera bij haar school in Rotterdam en die weer was vrijgelaten, mag opnieuw worden opgepakt.
Justitie is met succes in beroep gegaan tegen de vrijlating van de man van 25 zonder vaste woon- of verblijfplaats. Sinds zijn vrijlating is hij overigens spoorloos. De man van 25 zat waarschijnlijk in de auto bij de ex-vriend van het meisje van 16, Becky E., toen die haar in december doodschoot. E. is de hoofdverdachte in de zaak. Hij was al eerder veroordeeld voor stalking en mishandeling van het meisje en hij zit nog vast. De Tweede Kamer ziet nog geen reden om op korte termijn extra maatregelen te nemen door de gebeurtenissen tijdens de jaarwisseling. De meeste regeringspartijen willen eerst een paar maanden wachten op een grondige evaluatie. Coalitiepartij ChristenUnie zei vanochtend in het AD dat die opnieuw wil praten over een landelijk verbod op knalvuurwerk en vuurpijlen. Ook enkele oppositiepartijen voelen daar iets voor, maar de kans is klein dat zo'n verbod er komt, omdat er geen meerderheid voor is in de Kamer. Wintersporters die dit weekende terugkeren moeten rekening houden met slecht weer. De ANWB waarschuwt voor moeilijke rijomstandigheden door sneeuwval en veel wind in Oostenrijk en delen van Zuid-Duitsland. Het begint vandaag in delen van Oostenrijk al te sneeuwen en in totaal kan er tot zondagavond plaatselijk 1 meter sneeuw vallen. Door de stevige wind kunnen sneeuwduinen ontstaan. De ANWB waarschuwt voor files, raadt aan om goed voorbereid op weg te gaan, ruitensproeiervloeistof bij de hand te hebben en de berichtgeving via Twitter en de Oostenrijkse radio in de gaten te houden. Het weer hier, het is bewolkt, er is af en toe wat zon, vooral in Zeeland. Er kan een enkele bui overtrekken, hoofdzakelijk in het oosten en noordoosten. De temperatuur ligt tussen de 4 en de 7 graden. In het weekende is er ook veelal bewolking met wat regen. In de middag is het dan rond de 7 of 8 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is nog een het verkeer met Noorderwind Live. Onder horen mij de singer-songwriter Timo de Jong. En we hebben nog een band in de studio, I Am a Captain en een rapper. En we doen nog volle meer. Graag dadelijks. Ik ben Olympisch kampioen Jochem Uitenhagen en ik schaats tegen thuislijmziekte. Samen trotseren wij de alternatieve Elfstedentocht om mensen met thuislijmziekte een normaal leven te geven. Schrijf je in of sponsor jouw schaatsheld op skateforair.nl. Skate for Air. Schaatsen tot het niet meer nodig is. De wereld ontdekken in 1 dag? Beleef nieuwe bestemmingen en grenzeloos veel activiteiten op de vakantiebeurs. Ontmoet locals, dans mee, proef exotische hapjes en boek de beste deals. 10 tot en met 13 januari in de jaarbeurs in Utrecht. Trekpleister heeft altijd meer voordeel, ook voor je huid. Met de intensieve verzorging en effectieve reiniging van Nivea vind je altijd een product dat bij jou past. Nu alles van Nivea, 1 plus 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. De vakantiebeurs, 10 tot en met 13 januari. Koop nu je kaarten met korting. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jarreveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede en laatste oeralweg van Noorderwind Live. Die ik in dit geval een protte verskaat. Je houdt het jet ik bij dit programma, dames en heren. Ik heb het heel 2019. We gooien alles weer teruggekomen. Rapper, singer, songwriter van metalbands tot Chanticorn. Alles zal hopelijk de komende weken, maanden weer voorbij komen. Dat is dit programma toch voor het muzikale dwarslijn van Friesland. Leuk dat je erbij bent. En ons hebben wij de verhelling wordt. Dan is net meer naar het feestje. Werd deze heren stien programmeerd. Die zullen 3 voor 12 Naiers borrelfeestje in Café Scooters. Dus snijd hem om. Toilet bij deze. Spielie. Nog een keer spielie. En een EP dus. Yes, we hebben een EP opgenomen. Hoe heet die? Hij heet, ik moet goed zeggen, want het is een moeilijke titel. Als hem zelf verzonnen dan. Nee? Landmarks and Lighthouses. Oh, wel mooi. Ja. En wie heeft hem verzonnen? Bij de band? Nee, ik. Ja, toch wel, hè? Ja.
Hoe gaat het met de noemers? Screwen die wel met zijn trein of komt die ook uit een koker en letterlijk van het zolderkamer? Nee, ze komen echt bij mij uit het kokertje, maar we werken ze wel samen uit, dat wel. Ja. Heb je vast een oefenhok? Ja, Pop Kelder in Sneek. Ah, er gebeuren leuke dingen, hè? Zeker, ja. Leslie nog presentatie houden, dacht ik? Ja, en we hebben de CD er ook opgenomen. Dat is ook een soort studio dus voor vandaag. Ja, we hebben er een studio van gemaakt eigenlijk. Ja. Want hij heeft er dan een producer bij, Bim zijn eigen wezen om je eigen sound deel te zetten. Dat ook, maar Peter is heel erg geschikt als producer. Ja. Dus die heeft alles gemixt en gedaan. Ja. Praat straks nog even verder over. Wat wordt het volgende noemen? Errorist. Live in Ordewien. I am Captain.
Ja, lekker. I am captain. Het goeie nice is aan, doch is er nog meer noemen ze in deze eerste aflevering van het Nijhierelwer in Noorderwind Live. Als die Ljout ooit een man in pak jost met een instrument erbij, dan is het heel waarschijnlijk de man die het nou nice besteedt, Timo de Jong. Welkom. Oh, nee, welkom. Ik moest het Fries zien die praat. Ja, je mag het in het Fries houden. Inburgeringscursus. Ja, wat lang gewend is toen nog in Ljout? Iets meer dan een jaar, bijna 1,5 al wel. Dus ik moet al wel foutloos kunnen eigenlijk. Time flies. Hoe is het met mij? Goed. Ja, heel goed. 500ste optreden gehad. Ik zag het op Facebook. Ja. Ik zeg het op Facebook, sorry. En nu moet jij erop gaan letten. Ja, nee, nummer 500. Precies op Oudjaarsdag. Dus dat was wel mooi, getimed. Ja, bist toen je die daar precies dus bij hoort? Of kwam het er toevallig achter? Nee, ik hou het bij, want dat vind ik leuk. En dan kan ik af en toe naar Omroep Friesland om even op te scheppen over nummer 500. Ja. Die prachtige pak. Ik zocht er altijd wel door. Nee, ik bedoel het echt op, joh. Ik had eens een keer eerder horen. Dat was mijn hele band, Nova Solo. Ja. Welke fase van die carrière zit? Vooral mijn band of toch singer-songwriter? Een beetje de lonely cowboy? Een beetje allebei, toch wel. Dus kijk, huiskamerconcerten is wat ik veel doe. Maar dan kun je niet met een hele band aankomen over het algemeen. Dus het wisselt heel erg. Kijk, de shows die leuk zijn om met band te doen, die doe ik heel graag met band. Want dat zijn natuurlijk geweldige muzikanten en dat is leuk muziek maken. En alles wat ik solo kan, dat pak ik solo. Ja, gewoon van beide kanten. Ja, precies. Helemaal goed. 2 walletjes. Ja, houden zo. Straks praten we nog even over de 2009 en misschien ook nog een beetje waarom bleken, want 400 optredens, dat ben er behoorlijk wat. Ja. Maar eerst maar even live noemen, daar hartstikke mooie gitaar mee. Welke is als eerste doen? Left You Right in the Middle. Timo. Well, he took some things and left you, and you were dropped in shock, I know. Now if I could only tell you it's not your fault. You awoke and he was missing. You got up in an empty home, but it's his mistake for leaving you alone. And it just wasn't right that he left you in the middle. You will shine so bright, you'll forget him, you will live on sooner than you think. You'll be back on your feet again. Whoa, whoa, whoa. You might as well take down the pictures, take his clothes and sell them all. And before you'll even know it, you'll be standing tall. There'll be times when you think of him with desire in your heart, but it's moments after that you realize he was a dickhead from the start. And it just wasn't right that he left you in the middle. You will shine so bright, you'll forget him, you will live on sooner than you think. You'll be back on your feet again. Whoa, whoa, whoa. When you call me, I can tell that you've been crying. You better get over him. You better start loathing him. You better start over again. You best stop loving him. And it just wasn't right that he left you in the middle. Ja, prachtig. We wisten al dat die hele mooie versjes maakt en spielertek. Hoe is het waarom op 2018? Is het hier worden was het woerdest? Oké, misschien toch in het Nederlands die. Beetje terugblikken, 2018. Is het geworden van wat je in je gedachten had? Ja, best wel. Ik heb natuurlijk het album uitgebracht. Dat was heel tof. Mooi project ook. Ja. Veel shows gedaan ook. Veel leuke shows gedaan. Dus dat is ook altijd wel fijn. En
Ja, heel veel nieuwe liedjes. En ik merk dat ze ook beter worden en dat ik beter word. En, dat ik en ik leef er nu dus helemaal van optredens. Dus dat Scary of niet? Scary, een beetje. Maar dat is ook wel tof natuurlijk. Het moet niet te gemakkelijk worden. Maar aan de andere kant, dan laat hij zelf ook wel mij een druk op. Van, ik moet echt presteren nou. Ik financieel. Ja. En daar kist het mee omgaan dus? Tot nu toe wel. Gaaf man. Ja, nee, ik vind het knap. We gaan er niet te veel over hebben. Nee, oké. Dan gaat het mis. Ja, dat maak je onzeker. Dan mag je zeker erbij komen dat je komt. Ja, dat is de bedoeling van dit programma. Ja, nu had ik hem. Sorry, ja. Ik kom straks proces het maar even. Ja, doe ik. Hartstikke mooi man, Timo de Jong. Goed, wat ik in Nijmata die ik al pik de gast van ha. Graag de gast ha. En we zien achternamen. Nog altijd voor mij zoiets is, dat mag even Alex Karakanian. In één keer goed. Ja, in één keer goed. Ook de klemtonen? Ja, alles. Ik denk, doe eens de boer of de Fries of zo. Ja, de boer mag ook. Ja, nee, leuk dat je bent. Ook voor jou, want jij zou hier al eerder komen, maar toen zat er een griepgolfje tussen. Ja, klopt. Dus hebben we allemaal eens wat opgeschoven. Dus ik moet je inmiddels vragen van hoeveel singles en nummers heb je inmiddels uitgebracht? In 2018 denk ik iets van 10, 11. Ja, want je bent heel actief, hè? Ik ben heel actief, ja. En ook met meerdere artiesten. En, ja. Leuk man. Goed bezig. De bedoeling 2019. Dus, ja, dat wil je uitbouwen? Ik ga uitbouwen, ja. Nog meer en nog beter. Dus. En je deed nog mee bij de verkiezing van de 3 voor 12, de beste song van het jaar? Ja, het Friese nummer van het jaar. We zijn helaas tweede geworden, samen met Janno, een rapper uit Leeuwarden. Maar ja, dit jaar gaan we voor eerste plek. Ja. Nou ja, inderdaad, maar toch tweede is ook wel weer mooi, hè? Dat is heel mooi, dat is heel positief. Dat betekent dat het gewoon goed is. Ja. Constant bezig dus? Constant bezig met liedjes, clips. Ja. Je zei al, veel samenwerkingen. Is dat ook heel verwarrend of valt het wel mee? Verwarrend in de zin van... Nou, dat je werkt met meerdere mensen samen, hè? Nee, ik werk altijd met mensen waarvan... Heb je vaste ploeg? Nee, geen vaste ploeg, maar het zijn meer mensen waarvan ik denk van... deze artiest gaat echt passen bij mijn nummer, dus ik selecteer ze wel. Dus wat dat betreft, het gaat altijd goed. Hartstikke mooi, man. Wat wordt je eerste? Mijn eerste wordt Onderweg. Daar is ook een videoclip van, dus die ga ik performen voor jullie. De show en de studio is helemaal voor jou. Live in Noorderwien. Je zou Robin moeten heten, want al mijn wegen leiden naar jou. En ik kan niet zonder maar baby, het liefst wak ik de snelste weg naar huis. Want van alle mooiste plekken en de chicste tenten is er een heel bijzonder plekje die me alles doet vergeten. Het is wanneer ik bij je ben, met mijn armen om je heen. En ben ik even bij je weg, weet dat ik aan je denk. Het voelt goed wanneer iemand op je wacht. Op de snelweg geef ik blank gas. Tik op de navi thuisstandaard. Kan altijd bij je komen zonder afspraak. Hey. Het maakt niet uit waar ik ga. Het maakt niet uit waar ik ben. Mijn gedachten zijn bij jou. En ik ben altijd onderweg. Naar jou, naar jou, naar jou. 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 Hey, check. Thuis is de plek die ik met jou deel. Geen specifieke locatie zolang ik met jou leef. Jij maakt het compleet, baby, geen grap. Wil de rest van mijn leven met je delen onder één dak. Eén bed, 2 kussens, snap je? De rest blijft tussen de lakens. Ik laat mijn hoofd rusten op de schoot. Dit is waar ik hoor, dit is home sweet home. Bij jou voel ik me zen. Bij jou kan ik degene zijn die ik echt ben. Ik heb al alles gezien, ik heb de wereld verkend. Je liefde maakte me blind en het kent geen grens. Net een magneet, het trekt aan mij. En als ik ergens hoor, dan is dit de plek voor mij. En als ik elders ben, dan mis ik deze plek. Ik doe wat ik moet doen en dan ben ik onderweg naar jou. Het maakt niet uit waar ik ga. Het maakt niet uit waar ik ben. Mijn gedachten zijn bij jou. En ik ben altijd onderweg. Naar jou, naar jou, naar jou. Naar jou, naar jou, naar jou. Naar jou, naar jou, naar jou. Naar jou, naar jou.
yo. Hij komt van het Jereveen. Druk maar naar mij zien muziek dus. Een stuk of 10,5 nummers. Dat komt straks, jongens. Dat komt straks. Er komt nog muziek. Nee, niet alles tegelijk. Verwarrend voor mij. Hey, we hadden het al even over je samenwerking met Jannik Duloer. Zeg ik? Janno. Janno gewoon. Zijn naam Janno. Ja, ik heb ze... Ja. Hoe ontdek je die jongens? Ik mag deze microfoon ook gebruiken. Maar hoe ontdek je jongens? Is er een onderdeel van een scene die je inmiddels kent? Janno ken ik toevallig heel lang. En toen ik het nummer C'est la vie heb geschreven, het hele nummer is in het Nederlands, alleen het stukje refrein zeg ik C'est la vie. En toen dacht ik van, hier zou wel een Franse rap heel mooi op passen. Toen dacht ik van, hey, wacht eens even, Janno die kan heel goed Frans. En hij is een hele goede rapper. Dus ik ging hem vragen en hij vond het een tof nummer. En zo is het eigenlijk ontstaan. Jullie moeten maar even hier komen doen, want het is een prachtig nummer inderdaad. Hey, maar er is een onderdeel van de mensen dus waar je mee samenwerkt. Dus dat is wel een soort sceentje geworden dus? Ja, ik heb inmiddels wel een soort een groep waar ik heel vaak mee samenwerk. De producer, Despot, heet die jongen, Marco. Daar heb ik heel veel dingen mee gedaan. Janno, dan gaan we nog een nieuw nummer. Trouwens, we hebben een nieuw nummer uitgebracht. Dat heet Zij wil me love. Dat is een heel mooi swingend nummer. We zijn bezig met de videoclip, dus die komt ook binnenkort online. Lekker bezig, man. Hartstikke mooi. Kom straks bij je terug. Goed zo. Mooi om muziek en de beleving en de passie eromheen en mij te krijgen. Zei ik van Timo de Jong dus. Of mijn band of solo op een paard. En voor 2019, druk doen met Huiskamer. Mag ik het een soort tournee noemen? Dat is wel de bedoeling. Het is nog niet zover. Dus daarom hoop ik dat dit vandaag een beetje gaat helpen. Je bent te vragen te boeken voor huiskamerconcerten dus? Ja, klopt. Dus mocht je iets of niets te vieren hebben, het is een beetje om... Kijk, we hebben nu kerst en oud en nieuw en al het leuke is eigenlijk gehad. En het duurt nog wel eventjes voordat er weer wat leuks komt. Nou, laat mij dan de uitgelezen persoon zijn. Ja. De leemte invullen. Precies. Ja, dat kale, wat katerige gevoel. En de echte winter wil ik nog net komen. Ja, alles is grijs. Dus geen sneeuw, geen vorst, geen feest, geen Pinkster, geen Pasen. Niks van dat alles. Een beetje net niks, hè? Ja, behalve als je dus Timo de Jong boekt voor een huiskamer. Nou, dan laat de warmte in je huiskamer komen. Ja. Jeetje, man. Ja. Nou, dan kan je... Oefent hoor op dat praatje. Ja. Nou, dat gaat goed zo. Ja. Als ik het even van hem opneem met mij, want dit klinkt misschien wat melig. Hij maakt geweldige versjes en hij speelt het fantastisch. Hij doet het dan al in. En laat maar even horen, zou ik zeggen. Welke ga je nu doen? My Baby's Gone is een nieuw liedje. Cool. My Baby's Gone. Timo de Jong. Woke up this bright morning and I couldn't believe what I saw. My baby left me clueless for all my records on the floor. There was no trace left of what we had, trace left of our love. I was searching for all of my things, but I couldn't find no more. My baby's gone, my baby's gone, my baby's gone, my baby's gone. And I smelled something burning, so I jumped up from the bed. My baby set my clothes on fire and the flames that began to spread. There was no time to dry and douse the blaze, time to save my stuff. My woman set it all alight, I guess she had enough. My baby's gone, my baby's gone, my baby's gone, my baby's gone. I still love my woman, yes, I still love that girl. Even though she's a psycho trying to burn my world, I see it as a symbolism for our love, symbolism for our lust. Call me a fool, that may be true, but I am a fool in love. My baby's gone, my baby's gone, my baby's gone, my baby's gone. Ja, fantastisch.
Timo de Jong, met Ian M. Zit ik maar even erbij. Als je maar ziekje was op Facebook of een eigen site. In ieder geval voor huiskamerconcerten zal hij de koorde, grijs-grauwe leemte van je invullen met prachtig mooie versjes. Zo'n huiskamerconcert, als je dat doet, als dat dorst dan alleen maar eigen werk of komen er ook classics, traditionals of oren, noemen ze nog bij? Of is het op verzoek? Nee, verzoek niet. Tenzij ze liedjes van mij vragen, dan kan het wel. Nee, ik speel zoveel mogelijk eigen liedjes. En wel een paar liedjes van anderen. Maar daar komen ze vanzelf achter natuurlijk. Is het leuk? Want het is echt letterlijk dicht op de hoed, hè? Ja, maar dat vind ik juist wel gezellig. Ik vind het ook leuker als het publiek een beetje meedoet. En een beetje tegengas geeft. En ook zelf een beetje... Input, een beetje humor. Ja, precies. Een beetje prikkel. Beetje, ja, niet te. Niet te. Gevoelige jongen. Ja, heel erg. Hartstikke mooi. Ik hou je nog even vast, want ik wil straks nog meer van je horen. Is goed, helemaal top. Zo, hartstikke mooi. Ja, maar strengtje in hem, die jonge kerels. Goed zo. Als je nog liedje horen te keren. Onder andere bij I Am Captain. Alex wil je nog optreden, rapper dus uit Jervin en Timo de Jong. Graag gedaan, Alex. Ik ben Olympisch kampioen Jochem Uitenhagen en ik schaats tegen thuislijmziekte. Samen trotseren wij de alternatieve Elfstedentocht om mensen met thuislijmziekte een normaal leven te geven. Schrijf je in of sponsor jouw schaatsheld op skate4air.nl. Skate4Air. Schaatsen tot het niet meer nodig is. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. En dit is het Friesknijs. Ekrieks Wettersteert had de reder van het vrachtschip MSC Zoe onsprakelijk steld voor de skeer die de containers en de inhoud ervan onrjochten ha. Jeder die de gemeente Vlieland dat ik al. Op de Wateilanden en onder de Noord-Nederlandse kust binnen intussen tientallen containers maar een verskating wordt onspield. De verzekerder van de reder had intussen onnimmers aan het werk zet om de vracht te bergen die het verlengen is. Vrijwilligers binnen mij man en macht uitrukt om op te redden. Ik twa viskers schepen uit Haans binnen van een beetje uitveen om spul uit de Waadzee op te visken. De HA4 en de HA41 zullen beziekje voor de kust zo volle mogelijk troep erwaai te heljen. Ik de KNRM in onderoorden Haans is druk aan het oprommen. Ze hebben zelfs skepnetten makken en we terug de veerbotenbemanning van Doeksen op een hichtebracht van plakken dat de meeste wordt omdobberd. Voorzitter Johan Nooitgedacht van de Fiskersvereniging vindt dat er beter tafersjoch komen mat op het beladen van containerskippen. Die moeten zogenaamd stevast gestuurd worden. Er is speciale methoden voor, dat moet gebeuren in de haven. En dat is onvoldoende gebeurd. Dus mooie praatjes dat het normaal is dat ze op boord gaan, dat is gewoon flauwekul. Dat moet zeevast in en dan moeten ze alles te warm herkennen. Je bent gewoon fouten maken. De politie had de tweede verdachte in het vuurwerkdrama van morgen vrijlitten. Het gaat om een man uit Anjem. 2 andere verdachten die het mogelijk belutsen wezenshoenen bij de deur van de 41-jarige man kwamen jeder al vrij. Het slachtoffer uit morgen kwam autisjoen om het libben bij het afsteken van zwier illegaal vuurwerk. De politie liet weten dat de verklaringen van de trijenmolje nog verder besjoen worden matten. Het Openbaar Ministerie zal dan in een later stadium bepalen of er genoeg aanleiding is voor een strafzaak. De ijshal in Ljouwert is van de middag onverwachts dichtgegaan. Reetrieders waren van het ijs van de Elfstedenhal hellen vanwege een storing in de software van de technische installatie. Die wie kwart stilline voor de lietse reparatie, maar doet ze de machines weer opstarten zoen, die de software het net. Troch de storing wat het ijs zeft en kon er net langer op rieden worden.
Er wienen op dat moment zo'n 400 mensen op het ijs. Die kregen alle keer een vrijkaartje om een oren keer bij Del te komen. De steuring is intussen provisorisch opgelost. Het lijkt erop dat de hal van de jong weer iepen kan. Mensen die het van doel binnen hinnen te gaan, wordt adviseren om toch nog even de actuele situatie op de website te bezien. Het is bewolkt boetendoor. Het is zo'n 6 of zo'n graden. Het is wat ruinerig, stoorruin en buikens. En er stiet een matige en vrij krachtige wien uit het westen naar het noordwesten. In het waardgebied is de wien betierend krachtig. Morgen is er bewolking en een beetje ruin. Het droege waar had wol de oerhoorn en het is dan zo'n 8 of 9 graden. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jarreveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. Het is sale bij IKEA. Met meer dan 30% korting op heel veel artikelen. Dus misschien ook wel op die ene mooie met dat handige, leuke... Juist. Kom dus snel naar de winkel of IKEA.nl. IKEA bezorgt al vanaf €2,99. Wauw. De actie loopt nog tot en met 6 januari. Hey Beauty, 2019 wordt helemaal jouw jaar. Het begint meteen goed, want bij Easy Paris Excel krijg je nu 25% korting op bijna het hele assortiment. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Last van psoriasis? Gelukkig is er Graham's psoriasiscrème. De natuurlijke crème die psoriasis behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op psoriasisklachten. Koop Graham's psoriasiscrème nu bij Ethos en Bol.com. Nog een liedje Yellow te gaan met het muzikale dwarsplein van Friesland. Nee, de band Gianna Hewitt, I Am Captain. Dat ik mij bewondering naar een fretleze bas zitten zien. Wie dreig om dat onder de knibbel te krijgen? Dat voelt eigenlijk mooi. Ja, je denkt van tevoren inderdaad van nou, het zal wel heel partij moeilijk worden, maar... die uitstraling gaat het wel op. De Noorden zit op hetzelfde plaak, hè? Ja, maar je mag wel blind links dan vinden kennen. Ja, je kwestie van hoeveel. Er zitten heel veel stipjes op, hè? Ja, dat scheelt dat. Ja, dus dan maar kun je spieken. Ja. Speelt het al lang op fretloze bas? Want ze had zilt net begonnen wezen. Nee. Dit is een Iris fjouwer volgens mij. Ik denk, het weer eerst van erbij. Maar ik denk meteen, nou, dat kan ik gewoon maar rocken. Dus. Maar speelt het uiteindelijk lekkerder dan? Het speelt oors. Die klank is heel oors. Hè. Het voelt meer het rondt wat meer. Nou, vind ik mooi. Ja, zit geen frets in de wei? Nee, die zit net in de wei. Nee, die fret het lood net op. Dat is mooi, man. Goed, jongen. Welk nummer game doen? Shoot. Oké, live in Orwin, I Am Captain! You never get the chance to say this. You're at the end of the line. So when they open up the fire on you, you look them straight in the eye. You know the words could hurt all that weapons. You know that people can lie. See, they will never ever break your spirit. And that's all you can because there's nothing else left, no, but the anger and pain, and nothing seems to pay off anymore, but the crumbling effects of this American dream. All those who are in favor, come on, shoot, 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 shoot. Shoot, shoot, shoot. There are some questions that you cannot answer. They come to you in good time.
So when they open up the fire on you, become a warning sign. They'll never listen to the voice of reason. You close your ears and your eyes. Checking the news on the third of society, and devil in disguise. Because there's nothing else left now but the anger and pain, and nothing seems to pay off anymore but the crumbling effects of this American dream. For all those who are in favor, come on. Shoot, shoot, shoot. Shoot, shoot, shoot. Shoot, shoot, shoot. Shoot, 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 come on. Dankjewel, dankjewel. Lekker. Als is nog een nummer. We besluiten ze in ieder geval dit uur met I Am Captain uit Snitswij. Ik ben naar Alex Karakanian. Ja. Alweer goed. Je hebt de tongbreker voor mij, dus het ligt hem aan mij, ja, niet aan jou. Hey, je woont hier nou een tijdje in Nederland. Hoe gaat die muziekcarrière? Hè? Want je bent in Friesland vooral bezig. Maar krijg je ook een beetje voet aan wal in de rest van Nederland inmiddels? Ja, het nummer Celarie onder andere werd geplaatst op de website van Nando Lix. Dat is ken je Fernando van Phoenix. Al even als naam, zeg maar. Ja, dat is zijn platform. Dus het is nog niet daar waar ik het wil hebben. Maar ik wil eerst gewoon, tenminste, kwaliteit is er al. Maar ik wil gewoon echt goede kwaliteit leveren. En dan pas de grenzen van Friesland openbreken. Ja, dat kan me voorstellen. Maar toch, Friesland is inderdaad op zich klein. Zeker wat betreft de hip-hop en de rap. Dus ik kan me ook voorstellen dat je ook voor jezelf denkt, nou, de rest van Nederland, dat trekt mij wel. Je hebt bijvoorbeeld in de Randstad behoorlijk grote scene te zitten. Absoluut. Ik probeer het ook gewoon, als ik een nieuwe single uitbreng, dan probeer ik het op allerlei mogelijke manieren gewoon te promoten. En, wie weet, hè? Stapje voor stapje, toch? Ja, stapje voor stapje. Ja. Nou, je bent mooi onderweg, maakt mooie muziek. Binnenkort dus weer met clips en nummers en singles. 2019 wordt in dat opzicht dus een heel drukke jaar voor je. Het wordt druk. We zijn, zoals ik al eerder zei, we hebben samen met Janno een nummer uitgebracht. En daar ga je gewoon ermee door dus? Ik ga ermee door en ik ben ook met een heel emotioneel track bezig. Okay. Daar ga ik niet heel veel over verklappen, maar ik plan het om ergens in mei uit te brengen. Dan kom ik wel langs om het hier live te performen. Daar hou ik je aan en dan neem je Janno mee. En dan is Janno ook mee, gaan we even een hele sessie hier organiseren. You got a deal. Ik ben daar altijd voor te porren, absoluut. Mooi dat je er bent, jongen. Welk nummer ga je nu doen? Mijn Hart. Dat is een nummer die ik ook onlangs heb uitgebracht, maar niet heel veel aandacht aan kunnen besteden. Maar dit is een mooie kans om het aan een breder publiek te laten horen. Ik ben blij dat je hem vandaag live in Noorderwind doet.
ik jou zie, baby, mijn hart. Wil niemand anders meer, alleen jou, mijn baby, mijn hart. Die verlangt steeds weer naar jou, mijn baby, mijn hart. Ik kan niet leven zonder mijn hart. Liefde op het eerste gezicht. Ze zeggen dat het niet bestaat en ik geloofde daar ook niet in. Tot ik je voor het eerst zag, dit had ik niet verwacht. Je had me in je macht, je had het niet door, maar je zat in mijn hart. En jij blijft in mijn hart, ik laat je nooit meer los. Ik weet je bent de ware, geef je nooit meer op. Ik geef je all mijn love, geloof me. Je komt het nooit tekort, ik beloof het. Zonder jou ben ik al verloren. Ik moet je hebben in mijn zone, heb je nodig. De perfectie is hoe ik je zal verwoorden. Alleen je liefde telt, de rest is overbodig. Het is magie, baby, jij hebt me betoverd. Een hartedief, ja, je hebt mijn hart gestolen. Mijn hart gaat tekeer elke keer als ik jou zie, baby, mijn hart. Wil niemand anders meer, alleen jou, mijn baby, mijn hart. Die verlangt steeds weer naar jou, mijn baby, mijn hart. Ik kan niet leven zonder mijn hart, mijn hart. Gaat tekeer elke keer als ik jou zie, baby, mijn hart. Wil niemand anders meer, alleen jou, mijn baby, mijn hart. Die verlangt steeds weer naar jou, mijn baby, mijn hart. Ik kan niet leven zonder mijn hart, yeah. Ik weet niet wat ik met je moet. Wat je liefde met me doet. Door jou gaat mijn hart van boom, boom, boom. I've been knocking on the wood van toe. You're the best, ik ben blessed, ja, ik weet het. God is great, want hij heeft me gezegend. Met een angel straight uit de hemel. En ik hoop dat jij je liefde met me wil delen. Zo ik heb één doel, ik ga all in. Want wat ik voor je voel, dat gaat zo diep. Voor mij ben je the one and the only. Mijn vrouwtje, mijn love en mijn homie. Jij hebt alles wat ik zocht in een vrouw. Geef me alsjeblieft een kans, dat je krijgt geen berouw. Ik zal never nooit spelen met je feelings. Want baby, jij bent one in a million. Mijn hart gaat tekeer elke keer als ik jou zie, baby, mijn hart. Wil niemand anders meer, alleen jou, mijn baby, mijn hart. Die verlangt steeds weer naar jou, mijn baby, mijn hart. Ik kan niet leven zonder mijn hart, mijn hart. Gaat tekeer elke keer als ik jou zie, baby, mijn hart. Wil niemand anders meer, alleen jou, mijn baby, mijn hart. Die verlangt steeds weer naar jou, mijn baby, mijn hart. Ik kan niet leven zonder mijn hart, mijn hart. Dank jullie wel. Geweldig om hem hier te hebben. En we halen een oorspraak april, mei, wanneer die ook uitkomt. Dan nodig ik je bij deze graag weer uit. Dankjewel. De uitnodiging is bij deze geaccepteerd. Succes. Dankjewel. Leuk dat je er was. Alex Karakanian, ze schroest het ook als hem Facebook het meeste of niet? Of via een site? Facebook, Instagram, Alex, laagstreepje, Karakanian. Ja, Klemt dan goed doen. Niemand vinden, maar goed. Als jij mij tagt op Facebook, dan komt het wel. Ik ga je vreselijk taggen, jongen. Absoluut. Mooi. Succes en tot de volgende keer. Ik geef naar Timo de Jong, huiskamerspecialist. Maar van 2019 denk ik wat meer ambities dan alleen de huiskamers? Ja, nou ja, die huiskamers die doe ik om een soort van geld bij elkaar te krijgen voor een nieuw opnames. Okay. Dus weer met de band en alles. Ja. En de bandplaat uitkomen? Ja, net als de vorige. Dat bevalt me nu wel. Nou, dat was een mooi plaat. Ja, dankjewel. Daar je niet voor te schamen. Heb je dat nog wel als idee om dus een keer een hele kale singer-songwriter plaat op te nemen? Ja, nou sterker nog, ik ga in Engeland op tour in maart. Okay. En dan moet ik wel iets om te verkopen hebben. Ja. Dus misschien dat ik voor die tijd nog zelf een soort van thuisopnames ga maken. Ja. Moet ik even kijken of die ik speciaal voor Engeland hou of dat Nederlands ook mogen horen. Maar Engeland? Ja, is leuk. Heb ik 2 jaar terug ook gedaan met een bevriende muzikant. Ruud Viete is dat. En ja, dan gaan we gewoon... Ik ken iemand in Engeland en daar verblijven we dan. En dan is het gewoon 10 dagen de hort op. Dat is heel leuk. Als het land toch open is. Zeg je? Ja, ik ben er vaak geweest. Ja, nee, ik moet nu wel eventjes... naar maart moet je even... ja. Visa. Ja, visa. Ja, en ga op tijd. Ja. Nou, we weten het allemaal niet met de Brexit. Jij gaat in ieder geval naar Engeland toe, maar je bent hier gelukkig nog. Noem eens de man, welke? Het eerste liedje is heel nieuw. Dat heet Fades Away. En het tweede liedje is een cover van Louis Armstrong. Timo de Jong.
taught myself to watch the skies in winter, to remind me that there's blue behind the gray. So I focus when the clouds break up and remember that eventually the worst of times fade away. So even if the gloom seems all surrounding, and I can claw my way out of this blackened state, I'll recall the blue skies when I feel I'm drowning, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Will you keep the light? Keep the skies always on your mind. Know everything will be alright. Know everything will turn out right. So know that there will be changes regardless, and it's up to you to keep those clouds at bay. So cast your rays deep into that darkness, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Will you keep the light? Keep the skies always on your mind. Know everything will be alright. Know everything will turn out right. So cast your rays deep into that darkness, and eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Yes, eventually the worst of times fade away. Dank jullie wel. Nou, dit is de volgende. En jullie mogen meezingen thuis en in de studio. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day and the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, they're also on the faces people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies crying, I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.
En Liel mij, dit soort versjes maakt de wereld krek wel wat mooier dan het al wie. Dankjewel, Timo de Jong. Timo, mij Ian M. zit ik er maar even bij. En was hem nog vreegje voor een huiskamerconcert dat kind. Met opbrengst Giet naar het goeie doen. Want dan kan er een mooi album opnemen met de band. En dan kunnen wij hem Ruud Noegie en zijn cirkeltje weer roen. Ja. Zo is het leven toch mooi, toch? Ja, supermooi. Ja. Zeker. Ik vond het fijn dat je er was. Dankjewel. Succes in Engeland, succes met je album, succes met de band, succes met huiskamerconcerten en alles wat je doet. Dankjewel. Jij bedankt voor, en jullie allemaal bedankt voor alles hier. Ik vind het heel leuk namelijk wat jullie doen. Dankjewel. Tot de volgende keer. Altijd welkom. Goed zo. Ja, mooi. Daar gaat het om, dames en heren, in Noorderwien Live. Passie van muziek. Hier zit een man op prachtig mooie klompen. Hakt u zeker altijd doen. De screanties doen. Dirk Gering, hoe is het met jij? Gaat goed. Mooi. Nou, klaar. Ja. 2009, wat moet dat voor die worden? Is er al je weer vol plan, Lil? Ja, hopelijk dat ik al mijn plan van Aaron het Zien hier uit kan voeren. En dat is? Muziekmeidje, misschien wel meerdere albums, dichtbundels, meer als freelancer ik er ook in, met foto en video. Dus druk er genoeg? Van Ecstatic Trends, hopelijk editie Friesland. Al hier, het is het doel om mensen gewoon te bereiken en te verbinden. Leuk man. Want dan heb ik even vragen, kom even Delfreden mee, door even een noemer live, want het album is al klaar of ben je er mee bezig? Ik lees iets van een album. Dat klopt, New Life, en dat is een album, het is wel al je samenstelt met mensen die ik net per se ken, dus een soort demo-album die ik gewoon op cd nog bezig ben om te drukken. En als ik dan optreed, dan zeg alsjeblieft, is al je mooie muziek, ik is er helemaal van genieten. En ik ben heel tevreden hoor, ik denk dat heel mooie tekst en heel mooie gloed. Drietalig, Jerk? Ja, drietalig, volslijn drietalig. En ik merk dat ik ook Engels bezig ben, het Fries vooruit gaat, dus ik lekker meerdere talen. Ook omdat de baskip die ik te vertellen fijn vind, dat het er meerdere mensen connect jaren valt. Welke is het wel? Uitwaaien litten, oftewel wat ik voel. En dat is een nummer, die is van 2017 section. Maar nog nooit hier performed. Dus, Graag live in deze allereerste alleen van Noorderwien Live in 2009. Dit is hem, Dirk Gering! Ja. Ja. Ik wil wel scrollen binnen in contact met de nacht. Wat wordt dat wordt wat, ey. Ja, speelt de bal effect van het hin en weer. Ben ik krijg net genoeg stist van de feedback. Hin en weer in muziek skelt ik eens net. Dat betekent dat ik oors ben, ja krijg. Mijn concept wordt bepaald en bepaalt de richting. Mijn leven wat ik ben zit er naai in de jochten. Dus kist het wel hin en weer, maar kist de tochten. Uit waar je litten, weet ik ben. Uit waar je litten, weet ik steen. Doch dat is wat voor een stolte protectie me praat. Waar ga ik daar onder haak? Het is een smaak, die fieste volle praat. Het kunnen me vallen, maar het lijkt me net in de smaak. Dus liet ik het voor wat het is, ik al weer opspraak. Ik hoef wel zeggen wat ik voel, maar ik hoef me er echt wel gewoon bij deel, ja. Hey. Ik hoef wel zeggen wat ik voel, maar ik hoef me er echt wel gewoon bij deel, ja. Ik hoef wel zeggen wat ik voel, maar ik hoef me er echt wel gewoon bij deel, ja. Zo ben ik op mijn paard, hield niet meer van mezelf horend. Hey. Gevolg en oorzaak bij mezelf vindend. Hey. Mijn vermoeden van in ergen denken is dat dit net bij die zelfs vrienden kist. Hey. Alles leidt in die zelfzezese. Eerste overwinning op die zelfs voordat het komt op die om jou in. Wat blij dat ik dat ja ken. Want als wist wat ik ben, dan wist dat ik ben een speterpan. Waak in dit ek alweer beter van. Het is de gitter en ik riem je al heel lang. Hey, de corporate pioneer, get it young. Hey, ja, ik cool wil zeggen wat ik voel. Maar ik voel me er echt wel gewoon bij deel, ja. En ik voel wel zeggen wat ik voel. Maar ik voel me er echt wel gewoon bij deel, ja. Ik hoef wel zeggen wat ik voel, maar ik voel me er echt wel gewoon bij deel, ja. Zo van, hey. Uit waar je litten, weet ik ben, hey.
uitwaaien litten, uitwaaien litten, uitwaaien litten, uitwaaien litten. Dirk Muziek en Blunted Beats. Uitwaaien litten. Doch dat eerst maar voor het autoprot het semi-praast. Yeah. Hey. Zwaar goed voor mijn koor en goed voor de Ieren. Dat is belangrijk, dat is wichtig. Ja, geweldig. Lekker chill, man. Hey. Ja, mooi, hè? Ja. Rustig. Die beats, had je zelf geproduceerd? Deze is Blunted Beats. Okay. Dus dat is een van de producties die ik persoonlijk net ken. Maar als rapper, als dichter, handel ik met de riemen die hast. En ja, oefenmateriaal en groeien. En ik had ook wel contact met verschillende producers. Maar dit is gewoon iemand die ken ik persoonlijk net. Maar dat is eigenlijk anno deze tijd. En dan accepteer ik dat en dan is oké. Dus daarom zet ik de naam gewoon erbij van alle credits daarin. Ja. Leuk is wist. Tot de volgende keer. Dirk. Wij zien een nieuwe album, een soort demo-fase zit hij nog. Daar zullen we grif meer voor jaren. En dan nodig ik gewoon weer uit om dat live te doen. We gaan nog een keer naar I Am Captain. EP is uit jong bij het feestje van 3 voor 12. Ik hoop ze hier wet te treffen. Wat wil je mijn laatste noemen? Ik ben het even kwijt. Kun je een bos spelen? Signal of the Fall. Oké. Live in Arnhem!
Because with tradition comes a good temptation. And a signal of the fall. And a signal of the fall. A signal of the fall. Dankjewel. Hartstikke bedankt voor alle leuke reacties.